Dat is playback acts staan daarop op YouTube. Ja? Ja. YouTube. Dat moet je eigenlijk gewoon opzetten. Hè? Dat kan best wel een hit worden. Net zoals Uienradar. Dat bestaat ook echt. Uienradar, Heb je nooit gezien? Ja. Waar in het veld de uien liggen. Nee, ja, dan zie je ze geoogd worden. En dan staat er van... komen flinke stormuien komen overgewaaid en zo. En dan zie je zo'n kaartje van Nederland. En dan vliegen ook uien overheen. Dat is een animatie, weet je wel. Dat is echt vet. Echt? Ja, dus YouTube. Op zich kunnen we best wel... Is dat idee nu bedacht en dat ga je nu uitvoeren morgen? En niet nu, want we gaan nu podcasten. Nou, ik zou het gewoon nu even registreren voor het online staat in ieder geval. Ja, is goed. Zou ik wel doen als ik jou was. YouTube. Ja, toch? Scheelt dan een hoop gezeik met de Buma, denk ik. Nee, je moet zeggen dat je alleen maar een platform bent. En tot mensen de content uploaden, dan hoef je niks te betalen. Dat doet YouTube nu ook. Ja. Veel makkelijker, veel goedkoper. Zullen jullie mics ook even checken? Hallo, check. Hey, hallo. Een beetje meer bas. Meer bas? Ik mag nou niet schreeuwen. Nou, je mag wel schreeuwen. Nee. Maar ik zou het klein in bed. liever niet doen. Check. 1, 2, 1, 2, check. Volgens mij prima. Ik voel wel een beetje opgesloten hier. Wat Ja, je met die mic voor je Een beetje gezicht. claustrofobisch gevoel krijg je erbij. Ja, dan moet je even rond gaan springen zoals je altijd doet. Nee, dat valt ook vies tegen. Ik heb nog, ja, dat is de leeftijd ook. Gewoon. Ja, is nou eindelijk goed. We moeten het er allemaal uit gaan knippen. Zo. Verdomme. Waarom dat? Dit is toch ook kijkcijfers? Ja, dat is waar. Dan beginnen we gewoon hier weer, ja? Goedenavond. Ja. Ja. Is dat hoe we beginnen? Hoe laat ga je hem uploaden? Ja, dadelijk. Ja, en dan goedenacht. Ja. Allemaal. Hallo. Maar de meeste mensen zullen het op een ander moment luisteren. Goedemorgen, goedenavond, goedemiddag is... Goeiedag. Ja, dat is het beste. Hallo. Hoi. Ja. Hi. Hoi allemaal. Goh, we zijn in ieder geval begonnen. Ja. Ja, het is de 65e podcast alweer. Gaat snel. Ja. Volgens mij staat alles goed. Jawel. En anders pas ik het dadelijk wel weer aan. Ben jij zichtbaar op de camera? Ja. Was het Zit je ervoor of niet? Want, ja, net wel, net niet. Ja, volgens mij. En de rode lamp brandt, dus dat is goed nieuws. Ja, goed toch? Ja. Nou ja. Zitten we ergens in een, hoe moet ik het zeggen? Bovenkamertje? Bovenkamer? In de bovenkamer van Tommy Benayo. Heel veel ruimte. Klinkt als een psychologische thriller, maar... We hebben nog tijd om dat te maken, toch? Ja. Ja, dat In de Tomster Studios. ja, heel tof. Ja. Mooie locatie. Dankjewel. En ja, daar kun je wel... Ja, hoe moet je zeggen? Hier kun je wel wat opnemen, zal ik het zo zeggen. Hier kun je wel wat magie creëren. Ja, toch? Een podcast of zo. Een podcast, ja. Podcast of zo. Is dat de eerste podcast hier? Ja, Nee, volgens mij wel. Dat meursje. In de pocket, Sharik. Yes, ja. zal maar gewoon, toch? Ja. Kan zomaar. Zullen we in ieder geval even een beetje de stemmen laten klinken, zodat mensen in ieder geval een beetje weten Is goed. wie er allemaal zitten. Want je zou kunnen meekijken, maar de meeste mensen luisteren alleen maar. En mijn stem kennen ze inmiddels. Zullen we links beginnen? Voor de kijkers Rechts. Nog steeds links. Ja, Nog steeds links in de beeldscherm. Ik ben Stef Egge, ik ben de drummer. Nee, Stef Egge die is er niet. Ik ben Roel Pijs en ik zing in Spoonfed. En ik vertel grappen. Maar die ga ik er allemaal uitknippen. Ja, dat dacht ik al, ja. Knip. Nee, want jij bent wel een keer te gast geweest in deze podcast. Ja, in die Pinkpop-podcast. Ja, Heeft Jan Smeets nog nachtmerries van, heb ik gehoord. Ja, dan valt hij ook gewoon in één keer van flauw. en zo. ik vind dat nog steeds wel, was een topavond was dat. Was het een avond? Was een Hadden we avond. Ja, volgens mij wel. Het begon toen met schema of zo, denk ik. Of zoiets was het. Ja, Ik weet niet meer. Het was een hele, in ieder geval, met een hele mooie uitzicht. dat hebben we nu ook. Ja, iets minder natuurlijk. Natuurrijk. Nee, maar ik bedoel, als ik zo naar me Ja. rechtdoor kijk, dan kan ik voor genieten wel, intens. Zeker. Dat is fijn. Ja. Zeker. En wie ben jij? Ik ben Tommy Bonayo en ik ben gitarist en songwriter van Spoonfed. Dit is jouw studio. En dit is mijn studio. Ja. Oké. Bas Braam, bassist. En ik hang er wat bij als bassist. Houd er wat bij. Wat is dat nou weer voor uitspraak? Nee, man. Dat is toch de essentie van de hele band, of niet? Ja, speelt eigenlijk de met de drummer normaal gesproken Ja. wel. Ja. Ja, toch? Maar vandaag De moet je dat backbone. doen. Daarom is die er ook niet. Ja, dat is de essentie van de band. Ja, de basis, alleen ontbreekt één deel van de basis. Ja. Ja. Normaal gesproken, wat jullie al zeggen, staan jullie met z'n vieren op een podium.
onder de naam Spoonfed. Mhm. Een relatief nieuwe band, wil ik zeggen. Ja. Maar we spelen al een jaartje of zo. Zeg het Bijna, goed? ja. Bijna een jaar. Sinds maart Ja. afgelopen jaar. Oké. Mhm. Bijna een jaar. Ja. Dat is nog maar kort voor veel bands. Ja. Maar toch heel veel dingen al gedaan. En heel veel dingen op de planning vooral. Mhm. En dan, daar gaat deze podcast denk ik voornamelijk over. Mhm. Maar niet om heel oneerbiedig te zijn, maar jullie zijn niet de allerjongste muzikanten. Wat krijgen we nou? Dit is niet van tevoren besproken, dit. We zijn al net uit de luiers. Ja. Dus, Volgens mij hebben jullie allemaal al dingetjes in het verleden gedaan. Ja. Ja, we hebben allemaal een strafblad. Als het om muziek maken gaat. Ja. Ja, dat klopt. Ja, we hebben, en dat is wel ook wel, dat maakt het ook wel tof, want Tommy en Bas kennen zich wel al uit eerdere muzikale relaties, zal ik maar zeggen. Al zo'n jaar of 20. Wacht even, Langer. Bas is nu een flesje bier aan het opendraaien. Maar Voor er- de draaidop mic, met voor de zijn werk. mic. en er zit er altijd één in de krat die niet met draaidop is. Maar dat is deze niet. Nee, maar zij kennen elkaar al van eerdere muzikale avonturen, zeg maar. En ja, goed, maar we zijn elkaar allemaal wel een keer tegengekomen in het verleden, denk ik. En het is wel gaaf dat het nu bij elkaar komt in deze band. En wat hebben jullie dan nu meegenomen naar de nieuwe band? Vooral Een gitaar. Een microfoon had ik meegenomen. Ja? Ik zei tegen Waar de was jongens, die heb ik al. Nee, die heb je niet, want die heb je net weer hier erbij getrokken, want die had je weer niet. Nee, die is van Tommy. Ja. Ja. Nee, ja. ervaring, denk ik, vooral. Ja. Ja, heel veel ervaring. En is dat een voordeel voor een nieuwe band om ervaring mee te nemen en te zeggen van oké, die fouten uit het verleden of de goede dingen uit het verleden kunnen we alvast... Als ik Zeker naar mezelf- weten. Ja, dat sowieso. Maar als ik naar mezelf kijk, ook veel gemoedelijker met dingen omgaan. Je weet dingen ook makkelijker te vinden. Zoals bijvoorbeeld boeken van shows. Ja, vroeger was je gefrustreerd, denk ik, wanneer je maar een enkele reactie kreeg. Nu ga je ervan uit dat je een enkele reactie krijgt. En ja, ik zie het niet meer zo zwaar als dat ik het vroeger ervaarde. Daar kan ik me wel inderdaad iets van voorstellen. Ja, weet je... Ik hoor een stem achter me. Maar Surround sound. vanuit de bovenkamer van Tommy Bonaio. Nee, ja, weet je, je neemt natuurlijk altijd wat mee. En als je inderdaad al wat langer muziek maakt en je bent al op leeftijd, dan... dat zei ik niet, hè? Nee, maar dan neem je wel ook meer ervaring mee, inderdaad. Wat je zegt, er zijn dingen die zou je anders niet meer doen zoals je ze gedaan hebt. Andere dingen juist wel. En wat lekker is dat je merkt dat je dan met mensen samen bent die... tenminste, zo ervaar ik dat heel erg. Wat Bas nu doet, deed hij in zijn vorige band misschien ook al wel. En Tommy doet dingen die hij in zijn vorige band ook deed. Ik doe dat ook en dat komt nu mooi bij elkaar. Dan zou je kunnen denken, ja, dan staan er misschien verschillende kapiteins op één schip. Dat is soms ook wel zo. En dan moeten we even vechten. En dan weer knuffelen en dan is het weer goed. Dat is dat bloed wat hier ligt, neem ik aan. Ja, oké. dat tapijt dat is ook net nieuw. Want het andere dat was helemaal doorweekt van Gekozen voor een rood bloed en tapijt. zaad. Bloed. Ja, valt wel mee op. En nee, ja, goed. Wat ik wil zeggen is dat gewoon heel prettig is als je dat maar goed kunt afstaan met elkaar. En je bent ook niet meer zo'n ego-tripper als 10 jaar geleden. Dat je denkt, ja nee, maar ik bedenk het, dus het moet allemaal op mijn manier. Gebeurt ook nog wel eens. Maar over het algemeen... Maar minder. Nee, maar over het algemeen leer je daar wel wat beter mee omgaan. Omdat je dat al gewoon eerder hebt meegemaakt. En hoe is dan Spoonfed ontstaan? En dan begin ik niet bij de naam, daar kom ik daar nog wel uit. Maar hoe is de band dan ontstaan? Want je gaf net al aan, jullie zijn elkaar wel een keer eerder tegengekomen. Maar In begin met, principe is het ontstaan in 2009 of Ja, ik denk het wel, 2010 zoiets. dat wij... We zaten alle twee... Bas zat toen in Colossa. Ik Ja. zat toen in Blindside nog, volgens mij. Ja. En toen hadden we zoiets, ja, laten we gewoon eens een rockprojectje beginnen. Maar dat is allemaal heel kleinschalig. 1 of 2 nummers en daarna is het weer blijven liggen, jarenlang. En even denken... Oh ja, toen wilden we daar eigenlijk aan verder gaan. Maar toen is Bas toen gestopt met Colossa. En toen ben ik begonnen met From Earth. En toen heb ik Bas gevraagd om bij From Earth te komen spelen. En dat heeft toen 5 jaar geduurd eigenlijk. Dus dat is zeg maar, toen is eigenlijk een pauze gekomen voor ons rockproject. En toen From Earth uit elkaar ging... Toen Ja, hebben we daarna. Ja, Ja, even niks. ja, En toen ja, hebben we niks. gezegd En van, we ja, gaan het eens daarna. oppakken. We zien Ja. wel. En toen is het concreter geworden. Het idee is concreter geworden. De muziek is concreter geworden. Wat we wilden qua richting is allemaal concreter geworden. En
Ja, toen zijn we er echt energie in gaan steken. Ja, en toen is Roel een keer bij jou, geloof ik, voor iets anders. Of gewoon Ja. voorbijgekomen hier in de studio. En toen zei jij ook van, zullen we eens proberen om... Of je hebt Roel gewoon wat laten proberen, hè, geloof ik. Het was eigenlijk, in eerste instantie was het de bedoeling om het een 3-mansformatie. Dat is zeg maar bas op de bas en vocalen. Maar je hebt gitaar en dan nog een drummer erbij. Dat was zeg maar in eerste instantie, wilde het gewoon zo klein mogelijk, gewoon lekker, compact. Alleen met de vocalen, dat duurde toen allemaal wat langer. Voor Bas was het helemaal nieuw. Want hij had nog nooit eerder, zeg maar, als vocalist, leadvocalist op zich genomen. Dus het duurde wat langer. Dus hadden we zoiets van, misschien is het toch verstandiger om gewoon een externe zanger erbij. Gewoon om het wat lekker vlotter te laten lopen. Ja, toen kon Roel. En dat was eigenlijk de eerste kandidaat die ik toen gevraagd heb van... Hey, lijkt jou dat wat? Wil je eens een keer een nummertje komen inzingen? En dan kunnen we eens kijken hoe het vanaf daar... of het ons bevalt, of het hem bevalt. En eigenlijk, dat is toen in 1 stuk doorgegaan. Dus. Je noemt net From Earth. Ja. Je noemt net Colossa. Hoe vaak heb ik jullie gefotografeerd al? Dat zou best vaak kunnen. Het valt dat nu pas in. Nee, maar From Earth is natuurlijk een heel andere sound. Ja, heel ander genre. Ja. Colossa is natuurlijk al wat meer richting die rockkant. Ja. Dat was niet de volledige metal kant opgeslagen. Nee, absoluut niet. Nee. Ligt daar dan ook de voorliefde voor jullie van meer de rockkant op te hebben? Of is het juist, waar luisteren jullie naar? Van jou weet ik dan een beetje, maar je kunt dat eigenlijk wel zeggen hoor, voor mensen die aan het luisteren zijn. Dat is goed. Ja, dus voor mij qua luisteren, eigenlijk luister ik voor mijn vrije tijd bijna geen muziek, omdat ik gewoon eigenlijk 24/7 voor mijn werk, voor met muziek bezig ben, is het eigenlijk dat ik daarnaast niet veel behoefte heb om nog echt muziek te luisteren. Maar ik kan wel alles luisteren, eigenlijk van pop tot rock, tot metal, tot klassiek, tot jazz. Ik vind eigenlijk wel, we hebben een hele brede smaak, maar de bedoeling was met dit project voor mij ook qua in bandformatie muziek schrijven, om een hele nieuwe uitdaging aan te gaan. Want het is gewoon 180 graden de andere kant uit dan hoe je een metal song schrijft. Dus gewoon, je moet op alles je gas terugnemen. Het draait zich om de song, niet om de riff. Het draait zich meer om de vocalen, niet om het geweld eromheen. Dus ja, het is gewoon een hele andere manier van schrijven. Daar zat ook een grote uitdaging in. Maar je gaf net ook aan dat je ook de songwriter bent van de band. Ja. Dan begint het allemaal bij jou. Ja. Hoe is dat dan? In principe, Bas en ik zijn begonnen gewoon met brainstormen. Bas gaf mij zeg maar meer input, omdat hij meer echt thuis is in de rock. En hij is een klein beetje wandelen en encyclopedie op dat vlak. En dus hij kwam met allemaal bands. En, we gaan zo meteen de quiz beginnen, maar dat is er nog niet. Met alle bands aan en met alle stijlen. En ja, kunnen we niet een beetje dit en die richting proberen en die. Dus hij gaf eigenlijk de input voor mij om een basis te creëren om een richting uit te gaan werken. En vanuit daar ben ik eigenlijk beginnen met het schrijven van songs. Wat voor richting heb je hem opgestuurd? Wat voor soort bands? Eigenlijk de uitgangspunt in het begin was... vooral Danko Jones, Foo Fighters. Royal Blood? Nee, Royal Republic. Oh, Royal Republic. Ja, en op een gegeven moment bij een van de eerste 2 demo's up-tempo nummer. En daar komen de drum-invloeden kwamen daar eigenlijk van Motorhead af. Dus niet qua sound Motorhead, maar de energie zeg maar qua drums en het gas erop. En dat heb ik als eerste input gegeven. En dan zijn we, ja, jij doet het werk, maar wel stoeiend een beetje van, hoe gaan we dit nou vormgeven? En naderhand, Royal Blood hebben we ook nou eens. Maar ja, als ik dan iets hoor waarvan ik heb van, weet je, als invloed, wat wel, het kan ook maar een klein onderdeel zijn. Maar dan laat ik hem dat horen. En dan, Regel het maar. Ja. Oké. Want schrijven kan ik totaal niet. Dat is eigenlijk aan Tom besteed. Maar ja, het is wel... Maar dan kom jij met ideeën en met een beetje de vibe aan? Ja, gewoon bepaalde invloeden, zeg maar. Die geef ik aan hem. En dan gooit hij zijn saus eroverheen. Dan ga ik er naar luisteren en dan creëer ik daar... Je gebeurt iets in je bovenkamer en dan... Ja, precies, in de bovenkamer. en dan schrijf je een tekst en dan gooi je die naar Roel toe. En dan zegt Roel, oké, dan ga ik daar mooi een Queen stem op zetten en dan ga ik dat zingen.
Ja, altijd. Ja, of je Gaga Dan stem komt of... Freddy even de studio in. ja. Nee, ja, dit is textueel... Ik kom, tenminste, de eerste 2 demo's die waren al gemaakt. Dus die hadden Bas en Tom al gemaakt. Dus daar was ook wel een tekst voor. En daar was al een lijn voor, een zanglijn bedacht. Maar de latere tracks die heb ik gewoon wel textueel geschreven. Maar wat ik merk is dat ik gewoon ontdekt heb door bij Tommy in de studio te werken. Die haalt veel meer uit mij als zanger, zeg maar. Ik heb in het verleden natuurlijk ook in bands gezeten. En ik ontdekte ineens dat ik toch wel wat meer bereik had dan ik dacht. Dus ik durfde dat nooit zo heel goed. Mm-hmm. En hij is op de eerste plaats natuurlijk producer ook heel erg. Dus als ik daar sta voor die microfoon, haalt hij daar gewoon echt uit wat daarin zit en nog meer. En dat is wel super fijn, omdat je dan gedwongen wordt om eigenlijk Grenzen te verleggen. nog meer je best te doen dan je in het verleden al deed. In het verleden was het wel allemaal comfortabel. En zeker als je langer in een band speelt, en het zal best wel mensen herkennen, dan ga je op een gegeven moment weet je wel, oh ja, dit is wat ik doe. En dan wordt het allemaal wat luier en wat comfortabeler. En hierbij word ik eigenlijk steeds gepusht om toch dat onderste uit de kant te halen. En dat is best wel akelig, omdat je in een studio moet presteren, maar daarna ook live moet je het ook weer gaan doen. En dat vraagt nog wel wat. En wat ik heel erg moeilijk vind, en daar heb ik eigenlijk nooit echt onder stoel of banken gestoken. Ik vind het wel moeilijk om vaak een goede lijn te vinden, een goede zanglijn. Soms gaat dat heel snel, maar ik ben meer een tekstschrijver, weet je. Dus ik merk dat ik dan met Tom ga zitten en dat hij dan op zijn gitaar al een riedeltje heeft bedacht voor de zang. En dat we daarop voorborduren en of hij verzint dat dan. En dan ga ik daarmee aan die tekst sleutelen die ik had gemaakt. Ja, en zo ontstaan dan de zangpartijen. En dat is echt heel nieuw ook voor mij wel, hoor. Maar komt er dan een stem nu uit je die vergelijkbaar is met wat je deed? Of is het echt... Nee, ik vind het echt anders. Ik vind het echt heel anders, want ik heb echt... Je hebt al in wat een bandjes gespeeld. Ja, maar ik ben ook... Ja, dat is wel grappig, want ik begon natuurlijk ooit als grunter in een metalcore band. En toen ging ik dialect hiphop doen, wat al een vrij grote... dialectrap, een vrij grote overgang was. Mm-hmm. En uiteindelijk kwam ik in een band waar het in het midden uitkwam. Hè. Bij Crazy Cult Roadshow was het stoner vooral. En durfde ik eindelijk eens wat te zingen. En hier is het gewoon echt zingen, weet je. Het is, niet, het is hier niet meer... ik durf ook wel... ik vind mezelf hierop klinken gewoon... ik vind het zelf het tofst tot nu toe, of zo. Maar heb je dat echt moeten want zoals jullie al zeggen, jullie nemen het ook allemaal mee uit de vorige bands. Jij neemt wat mee uit je vorige bands. Ja, is er dan echt iets... Ja, weet ik niet. Ik neem vooral veel meer qua performance uit vorige bands, zeg maar. Dat is de rol dat is de jas die me goed past, ook op het podium wel. En qua presteren, qua muzikaal, qua zingen, ja, leer ik hier gewoon heel veel. Dus het gewoon, vind ik het... weet je, je moet ook voorstellen, ik werd gevraagd door hem. Hè. Ik had al met hem gewerkt als producer een keer en ik was onder de indruk. En ik wist wat hij al gedaan had. En Bas ook, weet je wel. Die zijn ook meteen de laatste veren die ik dit uur in hun reet duw. Maar ik kwam hier wel, ik wou ook in die band, weet je wel. Het was geen kwestie van, voor hun was het misschien van, we gaan eens kijken of dat wat is met die roel, weet je wel. Maar ik wilde het ook echt gewoon graag doen, want ik wilde graag hier in die band. Crazy Cult Roadshow was ook een beetje op zijn retour. Er was een album uitgekomen en we hadden een beetje een writersblok en het was klaar. En Nighthawker kwam er ineens aan en voor mij was er alle reden om ook iets anders te gaan doen. Dus ik heb wel erg mijn best gedaan hier toen. En daar ben ik wel blij om. Ja. En jullie waren daar redelijk snel content van? Of was het... we zijn nog 7 mensen anders nagekomen? wilde eigenlijk. Het heeft ongeveer 11 maanden geduurd. Ik zit hier nog, hè. Dus misschien hierna niet meer. Dat ligt eraan hoe je je nu gaat gedragen. Of veren die reed nog Ik ben gaan. vrij rustig, zoals je merkt. Ja, ik ben heel blij. Ja, Je gaat alleen een fles cola openmaken. ja, voor maar nu hoor je me weer een kwartier niet. Nou, het was in ieder geval wel zo dat we hem natuurlijk... In het begin merkte je, omdat ik natuurlijk eerst aftast waar iemands grenzen liggen, hoe ver kun je iemand pushen. En je merkte wel al Roel dat er meer in zat, maar dat het nog niet allemaal ontwikkeld was. Dus het was in het begin wel zo van, oké, er zit wel wat in, maar we moeten wel hard gaan werken eraan. En Roel stond daar sowieso helemaal open voor. En die had ook zoiets van, ja, dat wil ik. Dus en toen zijn we eigenlijk daarom verder gaan en is Roel best wel snel ontwikkeld. En ook snel toch wel nieuwe dingen kunnen aanleren, zijn bereik vergroten. Ja, en dat is best goed gegaan. Heb je dan ook zanglessen gekregen? Ja, ik ben serieus ook zang. Onder Ja, dwang. Ja, min of Ja, meer, dat weet is je, waar, maar serieus je waar, merkt ja. op een gegeven moment van, ik kan dat dus. Weet je, als ik het hier in de studio kan, dat is ook altijd, Tommy is best wel een harde gast daarin. Weet je, die zegt gewoon, ja, als het in de studio kan, dan kan het overal. Dan denk ik, ja, dat is mooi als je dat zo opschrijft. Als je wilt.
Maar het is natuurlijk heel anders om achter een mic in een studio te staan presteren, als dat je dat combineert met een show-element op een podium. Weet je, daar moet je uithoudingsvermogen voor hebben, techniek, dat moet allemaal gewoon in de snor zitten. Uithoudingsvermogen. Ja, snap je? Ja. Ik bedoel, we hebben het net over kilo's voordat het begon. Ja. Als je 2 keer dat ding overrent en je bent kapot, zoals Amy destijds, dan houdt het wel redelijk op. Nou, ik denk dat hier niemand zit op deze zolderkamer die zoveel van kilo's kwijtraken weet als ik. Maar het mag er nog steeds wel vanaf. En ik merk het ook bij optredens gewoon, weet je, het lukt gewoon niet. Het is gewoon vaak dat ik denk, lekker toch een half uurtje maar hoeven, want 3 kwartier wordt al... Wordt wel moeilijk. Ja, dus ik ben goede voornemens om dan meteen even maar terug te komen. jij neemt zangles. Moet jij opeens andere gitaren gaan kopen om deze band in te kunnen gaan? Ja? Ja. En voor jou andere basgitaar of nog ergens gewoon lekker thuis nog eentje staan? En, Ik had gewoon alles nog Nieuwe kap onder een dikke laag stof. Nee, ik had alles in huis, gelukkig. Ja. En is dat dan hier op de zolderkamer of bij jou thuis ook beginnen gewoon met spelen iets anders dan tot je gewend bent en vanuit daardoor denken, pakken? De Roel wacht gewoon op een bank en die wacht tot er een tekst ligt. En, Nee. Heb je niet goed geluisterd? Nee, ik heb geluisterd. Nee, maar er moet natuurlijk wel ergens een begin gemaakt worden met die band. Voordat Roel er nog was, dat bedoel ik niet. Ja, dat is eigenlijk wat Tommy net zei. En wat ik ook al uitlegde. Ja, we hebben wel een paar bands genomen als uitgangspunt. En dan, nogmaals, het muzikale gedeelte, dat ligt wel bij Tommy. Maar het is echt van dingen die ik hoor. Die draag ik dan aan om hem te voeden. En dan vervolgens gaat hij ermee aan de slag. En... Ja, oké, maar hoe ga je dan verder? Want dan begin je de eerste nummers We hebben de eerste nummers. Sowieso we hadden al 5 nummers of zo geschreven. Ja. En toen, Roel is er toen langzaam bijgekomen. En toen zijn we met de zang begonnen. En toen is Stef als drummer erbij gekomen. En toen zijn we de repetitieruimte ingedoken om dus die nummers live te spelen. Maar je begint ergens met die 5 nummers. Hoe begin je eraan? Want je hebt dat dan aangedragen. Je begint ergens in je bovenkamer die gedachten te krijgen. Dan ga ik hier zitten in de studio en dan pak ik mijn gitaar en dan ga ik schrijven. En dan schrijf ik meteen de volledige song, zeg maar, met drums, gitaar, bas, alles. En dat komt dan. Kijk, hij heeft de middelen, hè? Dat is het relaxed. Hè? Hij zit hier en er komt iets en dan kan ik meteen vastleggen. Maar dan niet zoals wij dat kunnen op een iPhone. Oh ja, ik probeer het even, weet je wel. Maar je kan gewoon meteen een basis leggen. En dan... En het is voor mij wat makkelijker, omdat ik redelijk getraind ben in schrijven, omdat ik dat ook voor mijn werk doe. Omdat ik ook zeg maar als componist werk, dus ook zeg maar muziek voor andere mensen sowieso schrijf. Dus het gaat wel me wat makkelijker af. Dus het kan zo zijn dat ik zeg maar in een avond 2 songs eruit knal. En dan weet je ook meteen, deze zijn voor Spoonfed. Ja. Of schrijf je specifiek op de band? Ja. Oké. Ja. Maar dan heb je die 2 of 5 tracks af. Dan komt hij terug bij jou en dan zeg jij... het is precies wat ik wilde. Ja, of niet. Of niet. Ja. Want ik schrijf zeg maar de eerste de song, de eerste draft, versie, de eerste schets. Eerste en demo, dan gaat hij eruit naar iedereen en dan gaat iedereen luisteren en dan kan iedereen gewoon commentaar geven van willen we dit of willen we dat? Of ik geef vaker ook opties van willen we die. Het is zelfs bij een huis, hè, Sharik. Ik bedoel, je hebt die schets, nou, daar kunnen we allemaal van vinden dat het vet is en dan gaan we verder bouwen en dan uiteindelijk kun je er best wel achter komen dat als ineens de fundering ligt, het toch niet helemaal, weet je wel, kut, weet je, dan moeten we toch weer, weet je, daar ligt er eigenlijk daar ben ik eigenlijk naar op zoek van hoe kom je eruit tot die 5 tracks of die 2 tracks, tot dat de richting is die je op wilde gaan. Want jij was er nog niet bij, de drummer is er nog niet bij. Jullie 2 zijn dat samen aan het bekokstoven. Ja, en daarna ga je de rest pas inkleuren en invullen. Ja, maar toch zijn het ook bepalende factoren. Want we merken nu al met het schrijven van nummers dat we veel meer, dat Tom ook onbewust meeneemt wat we nu kunnen, weet je wel, wat onze inbreng is. Ja, en dus wat hij net al zei over mijn zang, hè, dat je in het begin gewoon gaat kijken heel erg van, waar ligt dat bereik, hè? We merken bijvoorbeeld die eerste 2 nummers, die zijn een bepaalde toonhoogte zijn die gezongen. Die zijn met mijn stem als demo ingezongen. Ingemaakt. En dus wij 2 hebben dat geschreven. De melodie komt dan van Tom af. De tekst kwam van mij af. En dan zijn we met mijn stem aan de slag gegaan. Ja, en dat is wat Tommy zei. Ja, dat bleek toch behoorlijk wat werk. Logisch, want ik ben in het beginsel geen vocalist. Tenminste geen lead-vocalist. En dan merk je toch dat het niet dat is wat je voor ogen hebt. Bij mij, ik
spreek vooral met gevoel. Ik moet een bepaalde energie voelen bij een nummer om het vet te vinden. En dat kreeg ik in dit geval niet. En toen kwam Roel voorbij. En toen kreeg ik die energie wel, die ik bij mezelf, zeg maar, qua stem miste. Ja, en dan zeg ik van ja, oké. En dan vul je elkaar aan en dan maak je daar een stappen. Ja. Heb ik goed gedaan, hè? Toen was het gewoon... Ja, Kan bakkie, man. Als je Bas een gevoel kunt geven, ja, dan ben je gewoon halverwege al, Sharik. dat scheelt. En daar dat profiteer scheelt. ik nog steeds van. Als ik gewoon... Ja, maar goed, ga maar door met je vraag. Misschien moeten we even naar de reclame. We hebben geen reclame. Heb jij een reclameblokje? Nee. Heb je die ingekocht? Nee. Moet je nog reclame maken voor iets dan? Siren? Nee. Nee hoor. Niet die kwadraat worden, hè? Nee. Ik drink geen alcohol, dus voor mij dat zou echt geen sponsor kunnen worden. En we zitten nog steeds in de bovenkamer van Tommy Benayo. Sharik. Yes, maar we zijn weer terug. Maar dat betekent dus eigenlijk dat je nu gaandeweg nog steeds die band aan het vormen bent en bij de nieuwe songs iedere keer weer iets anders zeker. aan toevoegt. Het blijft zich ook steeds ontwikkelen. En, Dat moet ook. ja. Je merkt ook dat de stijl langzaam breder worden, eigenlijk. Beetje veranderen. En is dat echt gewoon waar we net aanhaalden, de bloed op het tapijt en ruzie maken met elkaar? Of gaat het ook gewoon heel gemakkelijk, gemoedelijk? Ja, goed, En jij, op een gegeven moment... jij hebt me nog niet gevraagd waarom Stef er niet is. Maar Ja, zo, Stef was je zei. die is ligt onder de opgerold in het andere tapijt. Nee. Ja, dat gaat... Ja, weet ik niet. We nemen ook allemaal wat mee, of zo. Snap je wat ik bedoel? Dus, maar ook qua interesses, maar ook qua wat je hiervoor hebt gedaan. Snap je wat ik wil zeggen? Dus als ik die eerste 2 nummers heb ingezongen van die jongens, dan was dat gewoon op die zanglijn en zoals die er al stond voordat ik erbij was. En daarna zijn we natuurlijk... mocht ik daar wat meer mijn plasje over doen? Van, hey, dit lijkt mij cool. En dan zeg hij, oh ja, dat is ook vet. En zo krijgt het langzaam meer... Wordt het toch... Ja, krijgt het een eigen gezicht, weet je wel. Meer een band, meer samen. Ja, het is eigenlijk ook wel... Van een goed dat idee is naar een wel- band, weet je wel. Dat. Nee, maar het is ook wel een goede verwoording, want als eerste is het ook, of in het beginsel is het ook als project begonnen. En inderdaad, ja, naarmate de band en de tijd vorderde, werd het ook meer een band. Maar welke struggles levert dat op? Ik moet eerlijk zeggen, ik vind het vooralsnog Het gaat bijna eigenlijk... geen... het zit allemaal wel goed in elkaar of zo. We vullen elkaar goed aan. Liggen vrij veel op één lijn eigenlijk. Dus met dat bloed, dat valt reuze mee. Nee, maar wat je ziet is wel dat je, omdat je die verantwoordelijkheden al eerder hebt gedragen in andere bands, weet je, en dat komt nu bij elkaar, het is wel nog zoeken. En we hebben het er net over gehad, in maart is het een jaar, dus het is nog wel zoeken naar, oké, wie los van dat je heel veel vertrouwen in elkaar hebt, is het wel zo van, ja, we moeten wel nog even zien hoe zich dat legt in dat viertal. Als we afspreken dat Pietje de verantwoordelijkheid heeft voor het ene en Jantje voor het andere, dan ben ik wel, als ik Pietje ben, wil ik toch wel eerst even zien of Jantje dat dan wel doet. Weet je, dat is even aftasten, maar dat heb je altijd. Maar dat gaat eigenlijk wel goed. Tenminste, er is wel vertrouwen genoeg om iedereen zijn eigen stukje te geven of zo, weet je wel. Kijk, Tommy is gewoon echt met name daarvan zeggen we echt van ja, hij is echt gewoon nou ja, goed, ik ga niet in procenten praten, maar als het dan moet 90%, 80, 90%, weet je wel, creëert hij het product. En dan gaan wij daar nog meer iets mee doen en we gaan er dan mee op pad. Nou ja, Bas is meer van de boekingen en dat soort dingen allemaal. Ja, ik pak mijn rol op het podium dan wel of zo. Merchandise. Ja, en Stef, ja. Die knuppelt. Die drumt. Wie is Stef? Ja, die is dan voor al die vrouwen die dan zich melden. Want ja, wij zijn allemaal bij gezin, weet je wel. Allemaal druk. Ja. En dat is ook meteen wat je vroeg net struggelt. Kijk, we zijn wel... Ik weet nog dat wij begonnen met deze band. Toen zeiden we heel erg van... gewoon relax, weet je wel. En we hebben wel ideeën ermee. En, maar dan gaan we gewoon effectief repeteren of zo. Functioneel repeteren hadden we toen in het begin gezegd. Hè. En als we dan een show hebben, dan repeteren. Maar ja, dat heeft nog geen 2 maanden geduurd. En toen was het gewoon van, weet je wel, iedere week... Ja, dat moet je wel combineren met een thuis leven. Dus we liggen nou alle 3 in scheiding. Met elkaar. En Stef heeft een huis gekocht, dus daar gaan we nu allemaal wonen. Ja. Dat kan ook. Maar maar dat is natuurlijk wel een punt. Want wat ik zo aanhaal, jullie zijn al wat verder in carrières. Dat vergt... Ja, leuk hoe die dat iedere keer dan toch probeert te verbloemen met een soort van positieve verdeken. Hè? Ja, Je vindt ons gewoon oud. ja, jullie zijn oud. Hebben we eerder gehoord. En ik dan? Dat we te oud waren. Of niet? Ja.
Ligt eraan wie je het vraagt. Nou, ja. Ja, toch? Nee, maar ik probeer niet te verbloemen. Het gaat zich er meer om dat je dus probeert een nieuwe band op te zetten in een heel druk schema wat je al zelf hebt met alle dingen die jullie er al omheen doen. En dan begin je een nieuwe band en daar komen alle nieuwe dingen bij kijken wat bij ieder nieuw bandje komt kijken. En dan een jaar later zitten jullie hier 2 singles al af. In ieder geval uitgebracht, zal ik het zo zeggen. Uitgebracht. In de voorronde van Nu of Nooit gestaan. Toffe shows al gespeeld door heel het land inmiddels al. Ja. En die plannen zijn ook ergens een keer gemaakt. En jij geeft net al aan, in het begin hebben jullie samen gezeten over hoe dat een beetje qua ritme zou moeten zijn. En dat is dus al overhoop gegaan. Ja. Is dat voor iedereen een beetje dan ook gewoon van, ja, fuck it, zit nu zo goed in elkaar. De 4 spelen nu al zo goed samen en hier zit meer in dan alleen maar repeteren en af en toe eens een showtje meepakken. Ja, eigenlijk was ook wel de insteek toen we hiermee begonnen en zoiets hadden, we gaan er nu ook echt een band van maken. We doen het goed of we doen het niet. Precies. Dat was wel gewoon meteen de insteek. Binnen wat we kunnen, zeg maar, binnen de tijd die we dit kunnen doen. Dan doen we het ook voor de volle 100% en geen kantjes lopen of zo, want dat gaat niet werken. En misschien is dat ook wel het stukje ervaring die we hebben. Hè? Kijk, als je al best wel lang muziek maakt, tuurlijk zeiden wij in onze eerste bandjes ook, ja, we willen dit, maar we hebben het niet gedaan of zo. Ja, we hebben wel dingen gedaan natuurlijk. Ja. Maar nu is het wel ook van, ik durf wel eerlijk te zeggen dat als we niet het afgelopen jaar deze dingen hadden gedaan, dan waren we ook misschien wel klaar al. Ja. Want daar zijn we ook wel kunnen we heel erg cool doen, maar dan, wat heeft het dan van zin? Dan wordt het een hobbyproject, maar dan kun je ook gewoon covers gaan zingen ergens. En dan wordt het weer gewoon terug naar een project en het was wel zo van, maak een keer iets en that's it. Als we het doen we het fatsoenlijk en dan willen we ook wel minimaal dit en dit en dit. Weet je? En dan, als je dan bij een coachingsdag zit, tussen heel veel jonge muzikanten en ze vragen aan je, wat is je ambitie? En je was je leeftijd? Nee, en je zegt dan, we willen op de Zwarte Cross spelen, hè? Dan draai je er 7 hoofdjes zo van, ja, what the fuck, weet je wel, ja, gast. Wat heeft die erover? En dan word je ook heel erg teruggefloten door de mensen die dan met mij denken, ja, fuck you, weet je, dit is wat we willen doen. En dat gaat gewoon gebeuren ook. Misschien niet dit jaar, maar misschien wel volgend jaar. En dat is wel een mindset, hoor. Die hebben we wel echt allemaal nu. Alle 3, Stef. Ja, die hebben we van begin af aan gewoon gehad. Ja. We hebben gewoon duidelijk gezegd, dit is ons doel. Dit hopen we te bereiken binnen een tijdsbestek van 2-3 jaar. Ja. Wat hij net zegt, Zwarte Cross. Dat is gewoon een doel. Ja, hopelijk mogen we het bereiken. Maar ja, we hebben het afgelopen jaar al hele leuke dingen mogen doen. En ik spreek voor mezelf, maar ik denk ook wel voor de rest van de jongens dat we daar al behoorlijk van genoten hebben. Ja, het ging allemaal snel en het ging soepel vooral. Het ging gewoon, dit is de eerste keer dat het allemaal... Gemoedelijk. Heel gemoedelijk, maar ook heel... Maar alles ging vanzelf, alles lukte, alles... En dat is niet... bleef doorrollen zonder... maar dat is niet arrogant, hè? Want dat wordt dan heel gauw gedaan. Ja, nee, dat is zeker. We zijn gewoon zeker van onze zaak. Dit is gewoon... We weten wat we willen en we weten welke kant we op. We weten dat het vet is. Maar dan is de vraag, hoe kan dat? Hoe kan dat allemaal zo goed zijn gelopen? Is dat ook gewoon echt de ervaring meegenomen, de juiste mensen op de juiste plek kunnen aanspreken, de juiste... Het is alles bij elkaar, het is niet één ding. Dat. Ja, het is echt, het valt gewoon nu te samen, toevallig. Dus dat is niks waar je controle over hebt. Is dat toeval of dwing je dat af door dat ook al uit te spreken? Ja, ik denk dat we ook wel elkaar dwingen om ik durf wat beide te zeggen. Dit is gewoon een samenloop van omstandigheden. En dat begon al toen wij met het projectidee begonnen. We hebben gewoon een bepaalde visie genomen. En we hebben ook gezegd van... als we dingen gaan aanpakken, dan gaan we dat zus en zo doen. En ja, tuurlijk, je zit met 4 man in een band, dus dat is passen en meten. Je hebt 4 karakters, je hebt in dit geval nog eens 3 gezinnen, dus met partners en kinderen rekening te houden. Stef heeft bijvoorbeeld wisselende diensten met zijn werk. Ja, dat zijn allemaal factoren waar je rekening mee moet houden en waar je een balans in moet vinden. Maar we hebben wel van tevoren gezegd van ja, goed, we doen het of goed of we doen het niet. En ja... Maar jij gaat over de boekingen, begreep ik. Ja. Dan heb je dus allemaal agenda's die je er langs moet houden. Ja. En daar uitkiezen. Dus als Zwarte Cross... Daar net komen die bloedspetten ja. Nee, maar dat is wel, denk ik... Maar hoe kies je dan je juiste pad om sneller vooruit te komen? Normaal wordt gezegd, je moet veel optreden, veel meters maken en dan kom je er wel. Maar in principe staan jullie heel veel van die stappen over. We hebben ook al heel veel meters gemaakt. Alleen misschien niet in deze bezetting.
Dus dat we weten ook wel inmiddels dat als we op het podium staan, dat we dat dan kunnen, weet je. In dat jaar. Ja, toch? Ja. Ik bedoel, Een realistisch doel maken dus Een eigenlijk. realistisch doel en het ook gewoon opstellen, plan opstellen, hoe je een beetje toch meer systematisch te werk gaan, zeg maar. Niet meer zo loslaten en gewoon maar gaan als een pijl schieten, maar gewoon toch uitstippelen hoe je die route gaat. Kijk, en ik wil niet zeggen dat elke stap even goed lukt, maar je komt wel veel sneller op het punt waar je zijn moet. Kijk, een voorbeeld daarvan, hè? Misschien. Op een gegeven moment, je krijgt gewoon vroeg of laat een vraag van, ja, wanneer komt er een release of zo, weet je wel? Komt er een album, dat. En we zijn gewoon begonnen met een losse single. En die hebben we uitgebracht. En daar kregen we eigenlijk heel veel respons op. Dus daar hebben we ook best wel veel uitgehaald, die eerste single. Daar hebben we ons mee geprofileerd. Daar hebben we vrij laat. Nee, ja, goed. Toch wel, ja, nee, daarna Niet zo snel als dat voor anderen zou zijn. Nee, we hebben daar echt flink op kunnen teren zo. We hebben daar best wel wat boekingen mee binnengesleept. Hè? Als ik zie wat we daarmee, dat was best fijn. En dan komt er nog een tweede single. En we zijn nog steeds een beetje in de modus van, ja, moeten we dan, weet je, wordt er een album verwacht of een EP of zo? Eerst riepen we gaan een EP uitbrengen. En nu hebben we die nummers al van die EP al heel lang klaar liggen. En er zijn wel nieuwe nummers bijgekomen. En nu hebben we zoiets van, ja, moet dat dan? We kunnen ook gewoon nog een single uitbrengen. En dan kijken we wel hoe lang dat treintje blijft hobbelen. Weet je, in plaats van dat we alles in één keer weggeven. Dat zijn keuzes die in andere bands zag ik voel. Ja, nee, dat moet echt een... Nou ja, ze zitten echt te wachten op de mensen. De tijd verandert. Dus en streaming wereld verandert. Streaming is gewoon niet... Dat boeit het echt niet meer of je een album hebt. Of 7 losse singles, weet je wel. Dat is niet meer zo interessant. Het belangrijk is dat je vindbaar bent. Voor de luisteraar, ja. Dat is anders dan dat je een cd moet leveren die ze kunnen opzetten, weet je wel. Dat is gewoon niet meer. Dus waarom zou je daar dan nog... Tuurlijk, misschien wel op den duur, omdat we dat vet vinden zelf. Maar ja, weet je, dat is een voorbeeld van zoiets van toch wel vrij systematisch kijken van oké, wat doen we, wat doen we niet. Maar wat is dan de weg naar Zwarte Cross? Is dat gewoon een aantal... Jezus Christus. Is dat gewoon een aantal goede programmeringen binnenhalen in die regio en dan is het Zwarte Cross? Of is het ook gewoon, je moet naar een boekingskantoor toe en die moet je daar binnenhalen, want zelf lukt het niet meer? Waardoor je dus in principe een weg moet afleggen richting een boekingskantoor en die moet je oppakken en dan verder. Het kan beide richtingen. Je kan ten eerste moet je op de juiste plekken staan om gezien te worden, überhaupt al om bij een boekingskantoor opgepikt te worden. Dus op die plekken moet je sowieso zien te komen. Dus dat je gezien wordt en dat ze weten dat je er bent. En daarbij kun je misschien ook eens kijken meer naar labels of zo, die wat weer bepaalde deuren kunnen openen. Dus dan komt weer zo'n EP of een album, wordt dan wel weer interessanter. Ja, die wordt gevraagd, anders heb je niks aan een label. Ja. Kijk, met Tommy is het zo. Tommy heeft dat natuurlijk wel eerder gedaan met Blindside, bijvoorbeeld. Hè? Of dat is wel een heel andere stijl, maar de kern blijft natuurlijk hetzelfde. Of je nou metal maakt, zo werkt het gewoon. En dan maken wij eigenlijk nog een slag toegankelijkere muziek dan die metal, weet je wel. Dus die metal, oké. Nee, maar dan zou het in principe nog meer dingen kunnen opleveren. Maar ja, goed. Dat is toch niet zo. Maar dat merken we sowieso al. De toegankelijkheid van wat we nu maken, dat het echt gewoon een wereld van verschil is met alle zware metalmuziek die we gemaakt hebben. En toch komen die mensen ook. En dat is cool eigenlijk. Ook, maar je spreekt gewoon meteen een veel breder publiek aan. Je spreekt en dat stukje aan, maar ook nog een heleboel andere mensen die normaal zouden zeggen, dat geschreeuw, ik vind muziek instrumentaal misschien wel cool, maar dat geschreeuw laat me achterwege. En die mensen vinden toch vaak dit. We maken dan rock met een rauw randje, een klein beetje pop, maar ook met een rauw randje. En dat spreekt mensen toch heel erg aan. Dan kun je ook op heel veel podia en heel veel voorprogramma's en eigen shows en festivals staan. Ja. Waar je vaak, als je in de metalband staat, het is gewoon heel moeilijk. Heel beperkt hebt om waar je kunt staan. Ja. En ik vind het super lekker dat kan. Want wat jij bedoelt, als je er met metal bij heel beperkt op dat metal publiek en die metal festivals. Dat heb je met... ik had het met Rapsy 10 jaar lang met dialectmuziek, weet je wel. Ja, op een gegeven moment zit je aan je plafond. En nu heb ik het gevoel dat sky is the limit, weet je wel. Dit is zo breed, dat kan overal naartoe. Misschien is dat wel, weet ik veel. Geen idee. Ja. Dus het is meer of over een 1,5 jaar zijn jullie geboekt op Zwarte Cross, of over 1,5 jaar bestaat de band niet meer. Ja. Het moet wel gehaald worden, de doelen, zal ik het zo zeggen. Ja. Dat klinkt nu heel heftig. Als ik het zo zeg. Kunnen er wel over dat gaan, is denk ik wel realistisch. Maar dat is wel... ik vind het wel tof als jullie als band dat uitspreken. Wat je net al aanhaalde, de meeste Limburgse acts
Ja, zullen dit die nooit... nu of nooit meedoen. En dan wordt gevraagd, ja, waarom doe je nu of nooit mee? Ja, gewoon lekker spelen. Nee, je wil gewoon godverdomme het festival openen. Weet je, het is gewoon gelul. Als heeft ook Iedereen die gezin zegt van Je wil het gewoon op je cv erbij hebben. Ja, Het is gewoon in Limburg kun je geen betere springplank hebben dan nu of nooit. Dus daar hebben we het gewoon voor gedaan. Ik vind dat echt een ding, weet je wel. En in het verleden was ik altijd heel erg voorzichtig met dat soort dingen uitspreken. Omdat je in de regio heel erg afhankelijk bent van wat mensen horen en wat je zegt en je mening, weet je wel. Dat kan dan verkeerd vallen. Fuck it, weet je wel. Je doet mee in die wedstrijd om dat te winnen en om op dat podium te staan. voor sommige bandjes kan ik me wel voorstellen dat er ook ervaring opdoen is, want die spelen gewoon pas van de eerste keer. Ja, maar Als je daar de eerste keer op staat, dan denk ik ga winnen. Maar ik heb ook wel te vaak gehoord van, nee, maar die band heeft dat niet nodig, weet je wel. Daar kan ik ook heel slecht tegen als dat gezegd wordt. Dat heb ik ook net zelf niet per se zelf meegemaakt, maar ook gewoon om me heen gehoord. Weet je, dat er een goede band meedoet. Dat is niet dat ik heel zuur wil doen. Maar fuck it, weet je doet met die wedstrijd mee om te winnen, punt. Ja. Maar dat is Niet jullie van, ik had niks te doen die zaterdagavond, dus ging ik maar... Maar is jullie niet gelukt? Nee. Ook niet gelukt om in de finale te komen? Nee. En we waren fucking goed. En dat durf ik hard te zeggen. En ik denk ook nog steeds, maar goed, Nee. Wat wil je zeggen? Nee, ja, dat is een keuze, vind ik. Nee, vind je echt de beste van de 25 die hebben meegedaan? Ik vond de finale niet goed. Ik vond Elle Hollis... Elle Hollis vanaf moment 1. Maar voor de rest heb ik daar... Het was duidelijk dat hij ging winnen. We waren bij de laatste voorronde aanwezig en daar had ik meteen zoiets van... Dat is gewoon echt een van die kandidaten. En de andere voorrondes, behalve die van onszelf, heb ik niet gezien. Maar ja, dat gewoon terecht. Nou ja, waar ik vooral tegenaan liep, en dat loop ik natuurlijk een aantal jaren tegenaan, en daar hebben we het ook al een paar keer over gehad, is gewoon de kwaliteit die daar rondloopt. Daar stevenen gewoon een aantal maar bovenuit. En de rest is ook gewoon... Zij was daar eentje van. Ja, maar die heeft al behoorlijk wat trajectbegeleiding gehad, zal ik maar zeggen. Ja. Die heeft die ervaring ook echt wel. Ja. Die heeft al die meters gemaakt. En dan komt er iemand tegenover te staan die voor de hoeveelste keer? Hoagie, tweede keer of derde keer op een podium staat. Ja. Dan val je ook om de kans dat je die wint. Het is een momentopname heel vaak. En het is afhankelijk van een hoop dingen. Maar jullie zeggen, jullie hadden in die finale moeten staan, op zijn minst. Ik vond wel dat we daar moesten staan, ja. En waar heeft dan aan gelegen dat het niet zo is geweest? Leeftijd. Ja, echt? Ja. Nou ja, argumenten die rond zweefden, maar je kunt op vanuit de inner cirkel, zeg maar, is wel dat wel een facet is geweest die heeft meegespeeld. En dan denk ik, dat vind ik allemaal prima, maar dan moet je dat aan de voorkant... De gemiddelde leeftijd was inderdaad 20 op het podium, volgens mij aan die finale. Ja, maar dat is ook verder geen probleem, weet je wel. Maar ik vind gewoon, achteraf gezien, ze hebben hun keuze gemaakt, prima. En het is ook, je doet mee in een wedstrijd en... je bent met 25 bands, dus de grootste kans die je loopt is gewoon dat je niet geselecteerd wordt. Ja, prima. Allemaal prima. Maar om dan te horen te krijgen van sorry, maar jullie zijn toch wat ouder en dit en dat. Oké, maar selecteer ons dan niet in de voortraject. En laat ons gewoon niet meedoen aan die voorronde. Of maak een maximum leeftijd. Want dit komt niet geloofwaardig over. Dat vind ik jammer. Ik verbaas me toen, maar dat scheen een foutje te zijn. Ik weet niet als het echt zo is, maar ik betwijfel het. Er was een nieuwe financieringstraject binnen Pop Limburg. En dan stond, je mag niet ouder zijn dan 33 of zo. Ik heb daar ook een opmerking over gemaakt. 30. Ik stond, what the fuck zijn daar? Is het echt leeftijdsdiscriminatie of niet? En ik kan mezelf dat niet... sorry, weet je wel, voor elke Paul Morel die luistert. Maar ik vind het wel, weet je, dat was toen ook een discussiepunt. Dat is toen rechtgedraaid eigenlijk. Ja, nee, dat is toch niet zo. Ja, weet je, het stond daar wel. Correct, ja. En dat heeft toch te maken met politieke dingen, heb ik het gevoel. En het is niet dat ik een zwakke verliezer ben of zo. Want ik denk dat wij in die finale hadden wij ook niet gewonnen van Elle Hollis, denk ik. Ik bedoel, als het zo was geweest, echt niet. En terecht. Maar ik vond het ook, Bas zegt het goed, ik vond het niet heel geloofwaardig. En ook niet als je daarna ook, dan stoppen we erover. Maar als het dan gaat over, we gaan per genre een beetje iets door laten gaan. Want dat was dit jaar heel erg zo. Hè. Er zat een popbandje in, er zat een punkbandje in, er zat een hip-hop actje in, er zat metal een stevigere band in. Ja, dan niets ten nadele van. Maar dan vraag ik me echt af, waren we niet zo goed? Was het niet zo... Nou, ik kan me wel voorstellen tot... als ik kijk naar de 25 die er waren... had ik wel kunnen voorstellen tot jullie in de finale hadden gestaan. Toen jullie hadden gewonnen, had ik echt niet daarvan zeg ik van nee. Nee, maar goed, oké. Maar we één stap verder. Wij hebben meegedaan dat we zeker waren dat we wel die finale zouden halen. Toch? Ja. Ik bedoel, anders hadden we het niet gedaan. Ja. Maar dan heb je dit nu in dus Limburgs. Ja. Ik weet, we zijn een keer op pad geweest samen met een andere band. We zijn wel vaker op pad geweest, ja. Is dan echt de volgende stap die popronde?
Want dan kun je in Nederland op jezelf laten zien. Of is het Ja, weet ik ook factisch niet. shit en we gaan echt op een eigen manier ons laten zien binnen Nederland. Kijk, popronde, kijk even naar de selectie van popronde van afgelopen jaar. Daar hebben zich heel veel Limburgse acts voor ingeschreven. En daar zaten er 2 in of zo, of 1. Nee, daar zaten er best veel voor mij. Voor Nee, 3 man. of 4. Ja, maar dat is echt niet veel. Op een selectie van hoeveel? Van 100 zoveel. Nee, dat en weet dan, ik. en dan gewoon een nu of 40 nooit winnaar niet, hè. Ik bedoel, Mount Atlas niet, hè, bijvoorbeeld. Dat vind ik dan raar, weet je. Jij hebt het al gedaan, toch? Die hebben een jaar ervoor gedaan, volgens mij. Nee, toch niet. Nee, volgens mij En niet. wij, zijn en niet wij in met een Crazy Girl popronde Roadshow Of was het die waren andere band van popronde toen, omdat wij met Maar dat was Nu of bij Nooit Ten finale- Dels natuurlijk. Ja, Maar die heeft, ja, oké. kijk, wij stonden toen in de popronde omdat we Nu of Nooit finale hadden gehaald. Dat was toen een soort van ticket, weet je wel. Ja. Met Crazy Girl Roadshow. Met Fromeurt stonden we toen ook in een popronde. Ja. En nu dacht ik echt van, ja, daar staat echt helemaal bijna niks in waarvan ik zeg, oh, ja, vind ik wel jammer of zo. Dus ja, tuurlijk, als we geselecteerd Ah, worden en- voor Ja, popronde, maar zeker. popronde heb ik dan eigenlijk wel meer over volgend jaar dan dit jaar. Ja. Dit jaar dus vorig jaar niet, maar zou ik zeggen. 2020. Ja, we zouden zeker Nee, inschrijven. 2019 had ik, dan snap ik dat je daar niet van zegt, nee, maar 2020. Moet het dan, of doe je het dan zelf? Want dat kan natuurlijk ook. Beide. Beide, we gaan er sowieso daar wel voor opgeven. Want nee, heb je ja, kun je krijgen. Dus Ja, dat is precies. En, sowieso, en je moet ook niet op één ding wedden. maar Je we moet blijven gewoon- ook zelf. Ja, wat Bas zegt. Ja, het verschil natuurlijk is, de popronde is geen competitie. Dat is gewoon echt veel spelen op plekken Ja. Ja. waar je enige kans hebt gezien te worden voor mensen uit de regio die eventueel je ergens anders kunnen neerzetten. Hè, toch? Zo een beetje... Voor veel te weinig gage ook. ja. Want dat is echt zo. En ik heb toch het gevoel dat dit een memorabele avond wordt. Alleen al om de dingen die ik nu ineens durf te zeggen. En het voelt fijn. Yes. Fijn. Ik heb het gevoel dat er een poort open gaat in mijn hoofd. In de bovenkamer van Tommy Bonaire. Want Waarom zou er... Want ook dat is gewoon waar. Al die beginnende bands en al die... We zijn met deze band begonnen omdat we onszelf serieus nemen en omdat we iets willen bereiken. En een ging het bandwedstrijd hoort daar eigenlijk niet per se bij. Alleen, Nee. ja, popronde, natuurlijk schrijf ik me in. Maar ik vind het belachelijk dat je me voor €125 gage naar Groningen moet rijden met 2 auto's. Dat kan eigenlijk nergens over gaan, vind ik. Nee, dat is echt niet oké. Die rekensom hebben we volgens mij al een keer gemaakt. Snap je? En zeker als je auto tussendoor stuk gaat. Ja, en dat was niet eens mijn auto. Maar goed, dat zijn wel dingen dat ik denk, fuck you, weet je wel. Dat is gewoon niet meer, dat wil ik gewoon niet meer. Ik vind het veel cooler om in Hedon in Zwolle gewoon een supportshow te doen. Of te spelen, weet je wel. Of zonder dat ik daar een wedstrijd of zoiets voor nodig heb, of een selectie, weet je. Dat kunnen we zelf. Nee, maar er wordt natuurlijk wel vaak gezegd dat dit soort plekken sneller toegankelijk zijn als je meedoet aan zichtbare competities Ja, of tuurlijk. uitingen. Gewoon in algemeen is dat natuurlijk alle media-aandacht die je kan creëren, is Ja. dan goed mee. Is Tuurlijk. goed meegenomen. Dus, Ja. Maar we hebben het over 2020. Mhm. Die 2 singles die zijn uit. Je geeft net al aan, maar we weten eigenlijk niet als er dit jaar een album komt of een EP komt. Het ligt een beetje aan welke koers wordt gevaren. mm. Knik je van komt er wel of knik je nou van nee, het is waar? Hey, Bas wil gewoon... Als je dichter bij de mic komt te horen. Sorry, ik spreek even voor mezelf, maar ik Ja, wil dat dit jaar klopt, dat wel... Nee, dat is te horen. Dat je Oeh, jezelf- bloed. Nee, maar ik heb wel zoiets van, ja, ik wil wel meer muziek uit gaan brengen dan de afgelopen 2 singles. Kun jij straks een cd'tje voor Bas branden met onze nummers? Dan Dat is goed, hè. Doe ik. is dat ook geregeld. Nee, maar daar kun je ook 10 singles van maken. Ja, nee, zeker. Ja. En welke hoedanigheid, dat ja, goed. Maar is wat we eerder ook gezegd hebben. Kijk, iedereen heeft zijn visie. Ja, Ja, maar dit jaar moet je wel... goed Dus- van je laten horen. Ja, als je volgend jaar die boeking wilt binnenhalen van Zwarte Cross, en Blizzard natuurlijk. Want die Ja. liggen redelijk vroeg met hun boekingen natuurlijk. Die wachten niet tot ergens in juni. En dan, Nee, klopt. Kijk, je kunt ook 4 singles uitbrengen en dan bij de 5e single maak je er een fysiek product van. Met die 5, weet je wel. Dat kan Ja. ook. Dan heb je Eén toch alles... bonus track Dan voor heb je het verkoop. toch kunnen uitsmeren. Nee, maar dan heb je toch al die momentjes gehad en dan heb je toch iets fysieks daarna. Snap je? Ja. Dat kan ook. Ja. Maar dat is allemaal iets, dat is toekomstmuziek. Dan moeten we echt gewoon... Nee, dat is dit jaar. Dat is geen toekomstmuziek. Nou Gewoon ja, dit jaar. in principe is over een half uur al toekomstmuziek. Ja, dat is ook waar. Jij houdt echt overal muziek in, hè? Ja. Ja, dat dacht ik al. Op het moment dat je dan hebt meegedaan aan zo'n Nu of Nooit. Mhm. Hij gaat er toch over door, hè? Nee, mijn vraag is... Laat hem nog eens vragen. Betekent dat dan ook dat jullie Ja. nog enige... Wil jij mijn vraag af? Nee, ik vind dat je Oké. het hartstikke goed doet. Yes man, dat is fijn. Ik bedoel, het is ook al de 65e keer al. Toch? Ja, op een gegeven moment lukt het wel. Ja, maar ik ben trots op. Ja. Is er dan ook nog enige richt op Limburg? Of zeggen jullie eigenlijk... we hebben nu of Nooit gedaan. En we hebben ons daar in de kijker gespeeld zover het kon. Want het is Nu of Nooit. En meer dan dat is het ook niet. Ben ik niet met je eens. En hier mogen jullie ons boeken. Of is het nog van, we willen nog wel een focus houden op Limburg? Ook. Zeker. Of Zeker. juist daarbuiten? Alles.
heel Nederland. De bedoeling was gewoon te beginnen in Limburg en dan langzaam uit te breiden. Maar hoeveel dat shows kun je betekent niet spelen? dat we Limburg dan verlaten. Nee, maar hoeveel shows kun je in Limburg spelen, is dan de vraag. Als Spoonvet zijnde. Best veel. Ja? Ligt eraan wat je wil, hè. Kijk, als wij Ja. ons willen profileren als een band die zichzelf serieus neemt, dan kun je bij elke café de Schelen voor 2 kratten bier. Dat kan. Je kunt op het podium kun je dat... Maar dat is wat ik zeg. Gaan we niet doen. Tenminste, Hoeveel, toch? hoeveel opties heb je in Limburg als je nu of nooit hebt gespeeld, dan nog over? Ik denk dat dat weinig met nu of nooit dan te maken heeft. Als je finalist Ik denk bent, niet hè, dat dan heb je, daar heb ik meegemaakt, dan heb je gewoon, dan heb je je geprofileerd. En dan sta je in principe in het hele festivalseizoen daarna, sta je eigenlijk wel op best wel veel festivals en in zaaltjes. Dat is gewoon wel zo. Ja. Maar het zijn wel juist die dingen die ik gewoon op eigen kracht wil doen dan nog. Weet je, ik wil dan graag zelf in een line-up van een festival zitten en ook op een goede spot. Weet je, dat je gewoon, dat je niet staat te openen om 1:30 's middags. Gaat hij mij vandaag wel mailen over het bevrijdingsfestival? Let op. Nee, dat is een hoef je niet te bruggetje. mailen. Ik denk dat je dat al lang weet. Maar, Ik heb geen mail gezien. Nee, maar dat gaat, de postduif is onderweg. Dat is wel Maar, eigenlijk laat. maar weet je, tuurlijk willen we wel een coole supportshow doen in Volt of in Grenswerk. Of, weet je, of tuurlijk willen we graag op een festival staan. Ik denk dat we ook breed genoeg opereren nu qua muziek om dat te bereiken. Mama's Pride zou fijn zijn als dat doorging, want daar zou ik ook nog een keer Ja, willen daar staan. heb ik nog niks meer over gehoord sinds de vorige Nee. opnames. Dus daarom, dat is al een reden om door te laten gaan, want ik heb er nog niet gespeeld en dat was toch wel een van de checklists die ik wil afvinken met de boys. Weet je wel, dat soort plekken gewoon. Ja. En daarna weg, weet je, ook naar België, Duitsland, China, alles. Ja, maar dat is wat ik zeg. Dus eigenlijk ligt er nog een aantal checkpuntjes in Limburg. En de rest is eigenlijk focus op daarbuiten. Ja, want om daar buiten te kunnen spelen, buiten kijk niet naar wat jij in Limburg gedaan hebt, zeg maar. Nee, maar kan buiten dus kijk naar wat je al buiten maar gedaan dan kan ik me voorstellen dat je dus niks meer in Limburg doet, wat fuck die shit. Ja, En we maar gaan er juist richten op al die dingen erbuiten. En als dan hier nog een keer wat vragen, zeggen we ja of nee. Ja, ligt eraan wat het is. Ja. Ja, weet je, we hebben... Nee, ligt eraan wat het is gewoon. Ligt er ook aan wie het vraagt, weet je. Dat. Ja. Ja, ik denk dat het nu nog een fase is dat je en hebt. Ja, we hebben de focus zeker buiten de grenzen van Limburg. Ja, Maar jullie hebben alle drie die drempels meegemaakt. Hoe groot het de drempel is om van Limburg naar buiten Limburg te raken. Dat was voor mij even redelijk makkelijk. Met Blindside. Want ja, dat is een Brabantse band. Was het, Oké. Weet je, ik vind het niet erg om in een om in een lege zaal te spelen buiten de provincie. Ik sta liever te spelen in een volle zaal. Maar ik speel liever in een halfvolle zaal in Overijssel. Omdat ik daar dan ook speel en me laat zien. En misschien een goede recensie krijg of wat dan ook. Dan dat ik in Limburg op 30 plekken ga spelen. Waarbij het ook verdeeld is qua bezoekers aan. Snap je wat ik wil zeggen? Ja. Dus waarom dan? Ik investeer het dan liever eigenlijk daarin dan hier. Het is gewoon een plan, weet je wel. Maar met deze muziek kun je ook naar België en naar Duitsland toe zonder problemen. Lijkt me. Je kunt in een voorprogramma staan. Is er een idee om dit jaar een voorprogramma tour te doen in jullie drukke schema's? Of is het altijd zoeken naar losse showtjes en daar voorprogramma's doen? Nee, er wordt langer gewerkt. Bas is dat aan het doen. Ik zie het. Ja, niet nu, as we speak, maar wel dadelijk weer. Ja. Dat zijn lange lijsten. Ja, maar als een tour of losse voorprogramma's? Eigenlijk van alles, zeg maar. We richten op tours en we richten op voorprogramma's, maar we zijn nu nog, zeg maar, binnen aan het halen. Ja. Dus en het is niet tour als in, weet je wel, we gaan een paar weken spelen, maar dan meer voor weekendshows achter elkaar. Zeg maar op die manier qua tour. Okay. Maar niet, zeg maar, een tour aan één stuk lang heel veel shows doen. Dat niet. Dat zit er gewoon niet in. Nee, maar dat is van tevoren al besproken en familie-wise wordt dat misschien niet zo geapprecieerd. Yes. Nee, en als het dan kan, dan moet ik het echt zeker een jaar van de volgende week kunnen leggen, anders wordt het sowieso niks. Met de thuisfront. Of we moeten een interliner nemen dan misschien wel. Of 2. 1 voor hun en 1 voor Of even op tijd weten wanneer we naar China gaan of zo. Ja, precies. Nou ja, China kun je ook even op neer vliegen tegenwoordig, toch? Weekendje shows pakken en weer even terugvliegen. Ja, je kunt ook skypen, maar ja, weet je, het is toch wel leuk om het dan wat langer te doen. Nee, ja? Ja. Als jij 2 shows kan spelen in China, dan ga je toch? Ja, is wel goed. Ja, Ja, toch? wel. Zaterdag, zondag en de maandagochtend weer terug in... Maar ja, dan wil je ook eigenlijk gewoon wel een En dan net zoals langer blijven. popronde voor €125. Al in.
Alleen inclusief de vlucht, ja. Ja. Ja, dat kun je doen. Ik weet niet hoeveel geld je wilt bijlappen. Maar, Ja, ik kan kan in het wel. onderwijs, dus ik heb het super breed. Je krijgt allemaal extra geld, toch? Er is allemaal extra geld terug vrijgekomen. Ja. Ja. Makkelijk. Makkelijk zat. Ja. Nee, maar als jullie dat dan dit jaar allemaal gaan doen... Ja, man. 2020 wordt ons jaar. Juist. Stef toch een beetje hier als je dat doet. Ja. Ja. Ja, als je dat nou even inspeelt en dan doorstuurt en dan Ja. plakken we dat er nog onder. Ja. Nee, ik vind het wel heel tof. Ik vind het heel tof hoe jullie toch een stukje ook anders nadenken over een band en een band toekomst. In plaats van zoals de meeste jonge bandjes. Ik vraag me Als wel jonge af handen. of het dan, weet je wel, of mensen denken van, jezus, wat arrogante flikkers, man. Dat vraag ik me wel eens af. Nou, ik denk wel dat Hoe je je... dingen zegt of zo, weet je. Nee, het is gewoon duidelijk, toch? Ik bedoel, zo, ja, of Nou, niet? ik hou van die duidelijkheid, dat weet je. Ik ook. Maar ik weet ook dat heel veel bands dan niet die capaciteit hebben om zo na te denken. Omdat ze het nog nooit ervaren hebben en dus ook nog nooit... dat je dat dus ook gewoon niet kan bedenken in je hoofd. Je kunt het pas bedenken als je het gedaan hebt. Filosoof, hè, die man. Godverdomme. Jezus. Dat is de vroege ochtend. Ja, ook de vroege ochtend. Ja, je weet het bij mij toch? Ja. Laat pas wakker. Ja, je merkt ook wel dat we die duidelijkheid ook tegenover elkaar wel heel erg hebben en kunnen doen ook gewoon. Dat je ook gewoon op momenten hard tegen elkaar kan zijn en gewoon zeggen waar het op staat. En dat gaat binnen deze band eigenlijk heel goed. Je hoeft niet de zijde handschoentjes aan te trekken. En Ja, is gewoon meteen die bokshandschoenen en gaan. ja, maar dat is ook gewoon, ik denk, dat merk je wel echt aan de ervaring die we hebben, ook op manier van communicatie en hoe we communiceren en duidelijk zijn. En je merkt, dat is eigenlijk wat iedereen eigenlijk wil. Iedereen wil duidelijkheid. Je weet wat kun je verwachten. Zeg maar. Dat merken, dat werkt gewoon heel goed eigenlijk. Gewoon heel duidelijk tegen elkaar zijn. En niet zeg maar een beetje kronkelen en achteraf komt dit uit of weet ik wat. Ja, dan blijven irritaties 3 weken liggen en dan pas wordt iemand boos. Ja, dat schiet natuurlijk ook niet op. Maar dat is natuurlijk wel inderdaad, zoals jullie zelf al aanhalen. Het is gewoon, het scheelt dat je die stappen allemaal kan overslaan. Dat dat gewoon al een vorm is en dat je vanuit daar eigenlijk meteen verder kan gaan en sprongen kan maken. Hetgene wat jullie hebben gedaan. En ja, dan kom je op het pad van arrogantie terecht, omdat je een aantal dingen niet meer hoeft te doen waar anderen iedere keer nog tegen aan het vechten zijn. Omdat ze het gewoon niet kunnen en niet kennen. Dat je dat gewoon ook op een andere manier zou kunnen aanpakken. Je moet En ook dan een wordt beetje het gezien. arrogant zijn wel. Anders lukt het ook niet. Je moet een beetje... Waarom is het arrogant? Ik vind je kunt het- ook gewoon zeggen dat je zelf verzekerd bent. Omdat Ja, ik anderen... Arrogant vind ik een heel negatief woorden. Dat, nou, maar Nee, maar vanuit daarom andere noem ik het mans... zo. Omdat ik denk dat mensen dat zo Ja. kunnen interpreteren. Maar het is niet wat we willen zeggen. Het Nee. is gewoon wel overwogen uitspreken wat we denken dat kan. En Ja. ja, fuck it, daar is niks mis mee volgens mij. Nee, maar ik zeg ook niet dat jullie dat zijn. Ik zeg, Nee. ik kan me voorstellen dat anderen dat zo denken, omdat je dus een aantal stappen kan overslaan. En dan is het gewoon jaloezie. Nou, en dat dan zei ik. wordt Ja, dus oké. arrogantie. Precies dit, dat ik dat me wel afvraag of mensen dat aan denken. Ja, is het antwoord. Maar dat maakt me dus niet heel veel uit ook. nee. Ja, weet je. En dat is weer oude nee. Ja, Nee, maar ik begrijp dat volkomen. En het is alleen maar fijn als dat zo kan gaan. Dan hebben we een stukje gehad over het heden en het verleden al. Dus wat moeten we dan nog meer zeggen? We willen ergens 1,5 uur gaan volpraten, er ook nog wat. nou, misschien, Cool, wordt het begin tijd- eens. misschien kunnen we jou wat vragen stellen, Sharik. Ja, wil je vragen stellen aan mij? Ja. Welke vragen wil je stellen? Ehm, Dat duurt wat te lang. ja, ik ben even aan het denken. Ja, dat dacht ik al. Ik vind het heel lastig om in de bovenkamer van iemand anders te zitten. En dan toch uit mijn eigen bovenkamer te putten. Ja, maar normaal ben je er heel goed in. Ja. Dus dan ga je me vragen welke favoriete burger ik eet bij Five Guys. Heb je een nieuw vest trouwens? Want het is wel nog steeds Het Epica, maar is wel 2 maat kleiner, ja. Ja, dan snap ik dat je... Dan moet je natuurlijk ook op een gegeven moment weer... Ja, het is fucked up, man. Allemaal nieuwe kleren kopen. Ja, Ja, dus maar het het is duur. ziet er wel... Ik vind het wel een mooie design. Ja. Er ligt een nieuw grenswerkvest voor me klaar. Oh. Die kon je als vrijwilliger kopen. Ja. Ik denk, die wil ik ook. Die moet ik nog ophalen deze Ja, week. misschien moeten we toch dat jij weer vragen aan ons... ik weet niet hoor, maar... een nieuw grensver. Oh, gaaf. Welke kleur? Wat denk je? Ik denk zwart. Goed zo. Ja. Goed gegokt in 1 keer. Als ik... Zijn er bands die jij kent hè, uit onze regio nu, zeg maar? Kijk, we hebben natuurlijk ook wel wat we zien ook wat er... Maar zijn er bands waarvan je denkt, nou, dat is wel...
dat is wel een toffe match of zo. Van de dingen die je gezien hebt. Want je ziet heel veel, hè. Ja. Door een lens weliswaar. Zijn er dingen waarvan denk van, daar moet je eens even mee aanhaken. Want dat doen we, hè. Ik bedoel, dat is echt wel... Ja, maar dat bandje is volgens mij al een tijdje gestopt. Crazy Cool. Ja, die doen... nee. Daar doen we niks Een hele mee. arrogante Nee. zanger hadden die. Ja, god Ja. nee. Maar maar even serieus. Want ja, ik ben er wel benieuwd naar. Nee, ik denk juist niet dat je iemand uit de regio zou moeten pakken. Nee, buiten de regio mag ook. Als jij een goede Chinese act kent. Wat heb je toch met China? Heb je maar- dat Chinees gegeten of wat? Nee, maar ja, Japan kan ook. het is toch helemaal geen moeilijke vraag. Sushi. Nee, maar dan moet je andere soort muziek gaan maken. Ja, ik ga niet Epica doen. Ja, die kunnen Japan spelen. Kom je dan wel foto's maken? Zou dat doen? Dan wel, ja. Oké. Nee, die staan met... Ja, ik hoef nu niet de hele biografie En, van Epica te horen. nee, die staan in de Avals Live. Ja, het zal best. Ja, ik ook wel eens als ik sta te kijken naar iets. Ja, maar zij staan op het podium samen Ja, met Apocalyptica. Ja, met Apocalyptica, ja. Ja, dit zal je maar gebeuren. Apocalyptica. Van die- hoor je dat- daar? dat- Ik dat heb is een lang CD geleden, van. hè? Ik krijg echt de Ja, zenuwen CD van die strijkers. Van die strijkers. Ja, man. Sowieso, ik kan geen strijkers meer horen op 5 januari, 6 januari. Dan heb ik er gewoon genoeg van. Ja, snap ik. Ik snap sowieso niet dat die band nog bestaat. Maar Ik toch. ook niet. Nee, maar dat heb ik met meer bands. Ja. En bedankt. jongen. Nee, flauwekul. Je Nee, bent nog nee, steeds heel dankbaar zijn dat je dat busje kon leden Het is toen, een hè? super vette band hoor, Ja. daar niet van. Ja. Dat Ja. is niet voor iedereen. Ja, dat Nee. is ook niet voor mij. Maar Hoeft ook niet. Het is nog steeds een Limburgse band. Daar weet je trots op zijn. We staan trouwens nu al op 70.000 je gaat maar tons of door. metal. Als je het woord op een gegeven moment... Weet je wie er nog meer op Hij krijgt nog- 70.000 tons of hij- metal staan? Je gaat Ja, geen, toch? je gaat geen Super hashtag vet. Ja, toch? Epica doen. Hè? Geen hashtag Epica. Just wie Epica. Nee, maar ja, het is spoiler en je staat wel op Just wie Epica. Ja. Waar? Welk festival? 70 tons, Heb 1000 je tons gezien? of metal. Vet hè, voor Daar Iris. staat, Ik ben wel vet voor Iris. Ja, toch? Ja. Goed gedaan, Iris. Ja, heel goed. Heel goed, Iris. Ja. Nou ja, die is in ieder geval een stuk warmer dan hier. Ondanks dat het vandaag best oké weer was eigenlijk. We gaan het nu over het weer hebben. Nee, we gaan het weer terug We zijn hebben echt over een muziek. downgraden nu. Ja, downgrade. Ja. Nou, willen jullie liever een buitenfestival staan of een binnenfestival? Ja, we willen gewoon op elk festival staan. Ja, maar als jij Maar begint te een goed zweten bij een festival. koud festival, heb ik het gezien, Ja, dan maar komt als er ik echt begin te rook uit je zweten, dan is hoofd. het van mijn conditie. Niet van het weer. Nee, dan komt er echt rook uit je hoofd. Ja, dat is Daar wel. heb ik wel bewijslast Ja, van. hebben we inderdaad Dat was een wel. vreemde gewaarwording. Staat hier op R2R Fest volgens mij. Ja. En dat was net een beetje koud aan het worden. Zo stond ik, leek alsof ik in de fik stond. Zo had ik zo'n soort van... Goede special effects. Ja. Ja, dat... Dat was ook bloedheet die dag, hè. Boah, ja, de afgelopen jaar, ja. Pff, ja? boah, we stonden ook weer midden in de zon, gewoon de zon recht. Nee, we bakkes. waren gewoon on fire. On fire. Dat was Zeker. het. We waren gewoon echt on fire. Ja. Ja, ik ben dit jaar niet geweest. Ik weet niet welke smoes ik nu had. Ja, er stond een kutband. Nee, die zal waarschijnlijk niet gevraagd hebben als fotograaf. Dat zal het eerder zijn. Dat zou kunnen. Dat zou zomaar kunnen. Maar Als jullie nu al 5 nummers hebben opgenomen... en er liggen nog een aantal andere die al af zijn... we hebben wel meer opgenomen, hè? Zijn er hoeveel tussen? 6. 8. Ja, ach, 8, ja. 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 Hoeveel... 8 die het gehaald hebben. zeg ja, oké, Ja. die snap ik. maar. Ja. Hoe snel wordt er gewerkt aan nieuwe muziek? Want als je zegt 8 in een, zeg 1,5 jaar tijd... Het ligt eraan. Dus met momenten, zeg maar, het kan zijn dat er binnen 2 weken 2 of 3 nummers komen. Maar het kan ook zijn dat het dan weer een paar maanden stil ligt. En Ja, liggen daarna jou- pas Maar, weer... maar nu kun je dat als ligt- een band oppakken... in plaats van dat jij alles alleen aan het doen bent. Nee. Het is nog steeds wel, zeg maar, dat Jij als ik alleen. schrijf. Ja. Nee, maar dat is wel een verschil, hè? Want je kunt wel zeggen, van, we repeteren natuurlijk wel dan. Maar wij repeteren niet om songs te schrijven, snap je? Nee, Dat doen we. Oké. Dat is ook nieuw hoor, ten opzichte van andere bands. Want in vorige bands ging je jammen en kwam daar iets uit. Maar nu werk je vanuit het idee van iemand, in dit geval Tom, die dat dan al... En dan ga je repeteren als het eigenlijk al klaar is. Want wij... Dat is, dat is wel meteen ook wel... Dat is wel een belangrijk ding bij ons. De kern is bij ons natuurlijk dat het product al af is en dat we dan gaan repeteren. Terwijl bij heel veel Dat is andere een hele bands vreemde andersom. gewaarwording, ja. Want normaal, weet je, moet je heel erg doorrepeteren. Maar dat is Het ook is een omgedraaide studio. wereld natuurlijk. Die Alles demos- wordt eigenlijk in de studio wordt alles gemaakt. En Je begint- daarna gaan we pas... Je begint hier met repeteren. Ja, Ja, Ik hier denk wordt ook het- echt dat, want je vroeg dat straks, hè, van hoe je dan, ja, tenminste denk ik, dat die eerste 2 singles, dat je daarmee dan best wel wat bereikt hebt, hoe dat dan kan. Of is dat dan, dat heeft ook te maken met de productie. Want Het is geen demo wat je aan het plaatsen bent op nee, Spotify. het heeft gewoon niet het demoniveau. Dus op het moment dat je een eerste track uitbrengt, die is meteen zeg maar als een productie. Ja, dat helpt ook wel met hoe serieus mensen je nemen. Snap je wat ik bedoel?
Kijk, mensen kunnen wel door een productie heen luisteren tot een bepaald level, maar als het klinkt als een tiet, ja. Ja, maar dat ligt er een beetje aan, inderdaad, is het gewoon een luisteraar of zijn het de boekers of Wie dan de ook. Ik denk programmeurs? dat Die kunnen wel vaak doorheen luisteren. Ik denk dat dat voor iedereen wel geldt. Als ik dat opzet en ik Ja, denk, maar ik ga oh, niet, weet je wel. als het gewoon crap klinkt, ga ik het niet nog een keer luisteren. Nee, dat bedoel ik. Ja. Dus dat is wel voor ons ook wel bepalend. Denk Ja. ik. Maar dat ligt volledig bij jou in handen. Ja. Hoeveel tijd ben je dan kwijt per nummer? Is dat echt gewoon, je bent 3 dagen bezig om het... Nee, als er een nummer komt, dan is dat meestal een avondwerk. 3 uur, 2-3 uur of zo. Dan heb je dus wel ongeveer 1 nummer klaar. En hoe neem je het dan op? Want is het dan 1 voor 1, komen ze allemaal langs? Of is het dan ook Nee, op zo'n repetitieavond? Ik neem eigenlijk tijdens het schrijven neem ik alles op. Dus ik ga zitten met mijn gitaar en ik heb wat ideeën. En ik ga het opnemen. En daarna ga ik meteen de drums erop maken. En meteen de bas erop maken. En dan, ook al schrijf ik al zanglijnen uit, melodie, ritmisch, zeg maar, gezien. En daarna dan komt Roel de studio in. En dan gaan we zeg maar aan de tekst werken. En die gaan we passend maken op de ritmes en de melodieën van het nummer. En dan gaan we die opnemen. Ja. Dus dat is eigenlijk het En dan proces. krijgt iedereen het dan meevalletje krijg- doorgestuurd Ja, en dan wordt succes gewoon met repeteren. doorgestuurd. Ja. En, En dan is in principe alles al wel goed. Behalve de drums. Die zijn er nog geprogrammeerd. ja. En op het moment dat we zeggen van nou, we gaan ermee naar buiten echt. Het wordt een release. Ja, dan wordt er wel een reeks nummers opgenomen met drums extern. Ja. Drums Dat en gewoon- sommige dingen die dan nog... dat vaak is ook snel ingespeeld. In ieder geval, ik ben redelijk kritisch, dus ik hoor dan nog wel dingen die beter Ja, kunnen. oké. Dus ik speel dan nog wel Maar dingen dat is die de opnieuw. demo-versie dan op opzichte van de release-versie. Ja, Dat is precies. begrijpelijk. Ja, en dan zeg maar met de demo-versies, alles is ingeprogrammeerd. En met de release-versie doen we de drums opnemen. Maar je geeft aan, dit kan allemaal hier thuis. Is het dan ook echt niet nodig om nog ergens anders iets op te nemen? Ja, drums. Ja, drums. Ja, maar ik neem sowieso altijd de drums in externe studio's op. Dus die worden sowieso extern opgenomen. Oké. En dan voeg je het samen en dan gaan jullie wel of niet daarmee iets doen. Nee, Want hij je neemt gaat- dat op je en gaat- dan zet hij dat eronder en dan is het klaar. En dan is het Ja. nog af. Ja. En dan vinden wij het eigenlijk bijna altijd gewoon goed. Oké. Toch? Ik bedoel... Ja. Ja, Het is eigenlijk, zeg maar, ik maak het nummer en het is af en dan stuur ik het door en dan kijk ik of ik groen licht krijg of niet. En nou, meestal is het altijd wel groen licht en dan is het door naar het volgende. En dat is ook wel lekker, hè? Want ik bedoel, er is heel veel vertrouwen in dat hele stuk productie. En dat heb je natuurlijk ook niet als je afhankelijk bent van een externe producer, waar je ook voor moet betalen heel veel, weet je wel, per uur. Kijk, hij zit in deze band, dus hij wil... komt geen factuurtje hij van gaat hij gaat zijn eigen band natuurlijk niet... hij gaat geen half werk leveren, en dat weten wij. Dus dat maakt het wel heel makkelijk om het... Het klinkt alsof hij ooit wel half werk levert. Nee. Zo klinkt het wel. Nee, ik denk wel dat je je eigen band anders produceert. Ja, weet ik niet. Nu ga ik natuurlijk jou... Is dat zo? Tot je Nee, dan bij meer... hem is dat niet zo. Hij is echt fucking perfectionistisch altijd. Dus Dit is mijn beroep, hè. Dus het is voor Nee, hem dat snap maakt ik, het maar eigenlijk dat niks betekent uit. dus dat je er net zoveel tijd of meer tijd zelfs insteekt dan dat je Het van bepaalde enigste wat het clubs is met je eigen band is natuurlijk dat je ook de hele schrijfproces erbij hebt. Ja. Naast het productieproces. Dat is wel anders, hè. Kijk, dit is natuurlijk een heel ander proces dan zeg maar, ik heb het dan puur over de productie. Dus als ik een band doe produceren, dus dan komt een band al met nummers naar jou toe, waar je dan aan gaat werken. En nu is het gewoon, je creëert iets vanaf het begin, echt vanaf het begin tot het eindproduct. Dus het is een veel breder traject. Ja, dus je plus- zit er veel meer op vanaf het eerste kleine momentje waarop het ontstaat, zeg maar. plus jij, ja, vanuit jouw vakgebied weet jij nou ook wat jij van ons mag en kan verwachten. Dus daar wordt ook met het schrijven al rekening mee gehouden. Ik schrijf de wel demo-versie met de iedereen- drums bijvoorbeeld. Iedereen hè. met iedereen's wensen. En als iemand bepaalde wensen heeft van ja, ik dit of dat, dan is het ook, doe ik niet moeilijk over. Dus gewoon, oké, wat wil je dat? Oké, en dan ga ik het maken. En dan meestal binnen een dag, dan heb ik een andere versie. En als het niet is het ook prima. Dan neem ik het nummer mee en dan gooi ik bij mij op de hoop. Omdat ik ook, zeg maar, die dingen doe releasen gewoon onder sync-writing. Dus dan heb ik nummers voor andere dingen meer. Maar het sleutelen wat jij doet als er een externe partij komt opnemen bij jou, samen met een band, dat is ook in de compositie werken en schaven, toch? Het is niet alleen maar opnemen. Jawel, maar Dus- het is niet, zeg maar, de bands komen wel met een... Basis. Ze hebben al een nummer. Ja. Dus kijk, en ik ga daar dan aan schaven om het gewoon het beste eruit te halen, wat Ja. er uit dat nummer te halen is. Alleen bij je eigen muziek, daar werk je vanaf punt 1, zeg maar, vanaf de bouwsteen 1
werken Ja, ergens je kiest naartoe. het blaadje waar het op geschreven wordt nog zelfs Ja. uit. Ja. Ja. Maar dat gebeurt allemaal hier. Het gebeurt allemaal een stuk anders dan in het verleden nodig was, zeg maar. En dan gaat het niet jeuken om te zeggen van ja, we hebben toch die 5 tracks liggen. Het moet toch ergens nog uitgebracht worden. Ja, waarom? Nee, ik kan me voorstellen omdat je denkt van het ligt er. Of die 8 tracks of die 10 tracks. Ja. Ja, maar dat is een Bij psychologisch sommige- ding. Dat zit tussen de oren. Want wat je wel eens vergeet, denk ik... En ik weet dat Bas wel heel erg eager is om toch iets uit te brengen. Maar, en ik ook hoor, ik heb dat altijd gehad. Maar dat is oké, want dat zit tussen je oren. Omdat wij weten dat we 8 tracks hebben... hebben we het idee dat het eruit moet. Terwijl als wij morgen beslissen om een nummer uit te brengen... wat we al een jaar klaar hebben... namelijk een van de eerste 4 of zo bijvoorbeeld... dan is het voor de luisteraar nog steeds hartstikke nieuw, snap je? Dus het maakt geen reden uit. En natuurlijk ben je over hetgeen wat je net gemaakt hebt altijd, dus heb ik... Wow, weet je wel, dat is weer een nieuwe, ben je fucking enthousiast. Terwijl als je het dus even laat liggen, dan ga je ze allemaal doorluisteren. En dan maak je misschien meer wel overwogen keuze of zo. Oké, maar dan heb je hem klaar. Dan laat je hem bijna een jaar liggen. Zet je hem dan aan en denkt... Fuck, die 3 dingetjes, die wil ik nog veranderen. Nee, bij mij is dat... Af is af. Oké. Dat is met de ervaring, na al die jaren dat ik dit al doe, ondertussen 15 jaar of zo. Het is af. Het is ook gewoon met externe producties of interne producties. Het is gewoon, op een gegeven moment is het goed. Als het goed is het goed, want ervaring doet als je doorgaat. Zeg maar, je hebt die 100% of zo en je zit op 99, dan moet je eigenlijk zeggen, ja, dat is goed. Want als je doorgaat, dan gaat het weer omlaag. En uiteindelijk ga je foute beslissingen maken. En dan is het niet meer heel reëel wat je doet. Oké, dus Maar dan... er is wel een verschil tussen eerste tracks die we hebben gemaakt en recentere tracks. Maar dat heeft meer te maken met de band ja, vorm, ja. De ontwikkeling, ja. het is allemaal op 100% geproduceerd en afgemaakt, zeg maar. En, maar hoe is het dan? Jullie spelen behoorlijk wat shows. En die fans, die kunnen nooit de muziek luisteren die ze net gehoord hebben. Op die 2 tracks na. Ja, dan komen ze wel vaker naar de shows. Ja, is het zo? Want we willen ze die nummers namelijk toch horen en dan komen ze dat live bekijken. En dat is voor ons wel weer goed. Ja. Nee, ja, dat klinkt fantastisch als ik dat zo zeg. Ja, maar Zou het echt zo zijn? is het zo? Nou, aan de merchandise te zien zou dat best kunnen. Ja, dat Want is we wel hebben zo. nog nooit zoveel merch Nee, verkocht als met nee, deze nee, band dat in is waar. zo'n korte, snelle tijd. Dus dat is echt Wacht, bizar. hebben jullie merch? Ja, Ik vraag hallo. net... Die is allemaal uitverkocht. Nee, ik vraag net, als je nog iets te pluggen, promoten hebt... Oh, jawel. Ja. daar had je een reclameblokje voor kunnen T-shirts gebruiken. hebben Die is we. helaas over. Ja. Jammer, joh. Ja, shirts hebben we gemaakt vrij snel. En die zijn die eerste batch van 50, die was op heel snel. En hebben we nog een tweede bijgeprint. En daar zijn er ook nog een stuk of 10 van over of zo. En ja, binnen nog geen jaar is dat veel. Weet je, zeker. Ja, ja. als je Vooral nog die niet- eerste batches binnen 2 weken was die Dat was bijna heel snel, uitverkocht. ja. 2 of 3 Ja, weken dat was was... echt heel rap. Dat is En echt dan bizar. allemaal ook mond op mond en bij shows. En verder niet echt... Nee, niet eens is online aangeboden of zo. Nee. Dat is echt... Maar is dat dan ook echt het gebrek aan een ander product? Dat mensen zeggen van ja, fuck, we willen jullie helpen, steunen. En we willen echt iets hebben van jullie, dus Ja, dan is het dit. ja, gewoon een teringvet design ook gewoon. De Gewoon, design- Daar kunnen we het heeft- even over hebben, over dat design. Ja, dat mag. God, man. Het is 100% halal. Dus iedereen mag het. Iedereen mag het Nou, er is wel al een opmerking gekomen van iemand die graag een shirt had aangeboden die het niet aandoet omdat hij vegetarisch is. Waar ik me iets bij kan voorstellen. Daar ging ik helemaal niet heen, maar ja, prima. Nee, maar dat Vind ik was wel een dat heel was mooie al een comment. reden. Ja. Dus er wordt er geen vaker gegeten op dat shirt. Nee, maar het hoofd ligt wel op een bord met 2 dingen. Er ligt wel bestek naast. Dus het suggereert toch wel dat je dat. Tot je enige interesse Oh, over oké, hebt, tot zo. er zo meteen niet meer ligt. Kan die Zo link, had ik het die eigenlijk link die nooit kan ik nog gezien. steeds Ja, niet dat- vinden. ja, Dat is wel goed. Ja, is wel zo. Dus- Oké. ja, Maar goed, ja. waar je naartoe, ik weet niet waar je naartoe houdt, maar ja, we hebben daar wel ook iemand voor gevraagd waarvan we zoiets hadden van, vet, weet je wel. Wie is dat? Sly. Sly Masmeijer heet hij, toch? Ja. En die heeft het artwork ook in het verleden wel eens van Colossa gedaan, maar ook van Heideroosjes en van Pieter Pan Speedrock. Ook het recente artwork van Heideroosjes nog, Deftones. Happy, Snot. Hij doet heel veel van die remakes van oude klassieke albums die dan nu op vinyl worden uitgegeven. En dan Ja. mag hij dat artwork ook restylen, zeg maar. Snap je wat ik bedoel? Voor LP. En die heeft wel wat toffe dingen gemaakt al, ja. En we hebben wel ook een bewuste keuze gemaakt bij het kiezen van artwork van we willen echt iets unieks. Ja. Het valt zeker op.
Ja, en ik denk Ja. dat het sterkste punt is geweest waarom er zoveel merch is verkocht. Nog niet eens is omdat wij daar zo op hebben aangedrongen Nee. of zo. Het is op de een of andere manier trok het gewoon heel veel mensen aan die er gewoon een cool design vonden. Dus we hebben toevallig net de spijker op de kop geslagen. Dus, Want jij wou iets zeggen Toevallig. daarover. Want jij denkt dat het misschien juist beperkt. Nou, maar dat ligt meer aan het design wat ik heb gemaakt, dat het een beperking geeft. Maar vooral in het feit van als je gaat kijken naar een perskit, Ja. dan kun je er niet veel mee met de design. Omdat het gewoon echt binnen dat vierkant moet Ja, blijven. het is echt een CD-cover. Is het. Ja. ja. Dat klopt. Maar ja, goed, er komt iets nieuws aan. Je Nu. bedoelt ten opzichte van een bandlogo. Ja, Dat- je kunt normaal gesproken, als je dan werkt aan de PR-marketingkant, kun je hopen dat een act iets heeft gemaakt waar je echt mee verschillende uitingen zou kunnen maken. Ja, Dat ja, is hiermee precies, dat klopt. onmogelijk. Ja, ook tegen jou ook. Ja. Dat is ook waarom we nu Het is, bijvoorbeeld zeggen... maar het van is die eigenlijk letters als en zo. EP-hoes is Ja. het begonnen. Het was Ja. eigenlijk de EP-hoes. Ja. Dat is eigenlijk hoe het ontstaan is. En vanaf daar hebben we het eigenlijk op een shirt laten drukken. Nee, er is nog iets aan vooraf gegaan. We hebben die fotoshoot gedaan met die varkens. Ja, oké. ja. En daarvanuit hadden we zoiets van, want we wilden eigenlijk iets vets. En we hadden als inspiratie toen op tijd Denko Jones, die op een troon zit met een leeuw. En toen dachten we, dan gaan we naar het Gaaienpark, weet je wat dat. is allemaal niet te regelen. Hoezo niet? Ja, toen hebben we het ook Het is geen manager die het kan regelen nee, voor je. Nee. Jongen. Ja, Paul de Leeuw. Maar die kon niet. En toen zijn het varkens geworden bij een boerderij. En die foto die is nog steeds echt heel vet, omdat die anders is dan andere. Want die Ja. beesten komen daar aangerend en mensen denken dat die Photoshop is, maar dat is echt niet het geval. Die komen echt... Die is gewoon door mijn benen heen Ja. gerend. Ja. Daar heb ik nog En, voor, en toen dachten we cameraman. van, dan moeten we moeten net als bij Crazy, weet je moet er iets uitpakken en dan dat gewoon gaan branden. En daar hebben we dat varken hebben we als uitgangspunt gepakt. En dat is het Ja. nog. Ja. En hoe is dan, helemaal terug naar het begin, wie heeft de naam bedacht? Bas. Why? Google, spoonfed, vind Nee, niks, nee, prima. Hoe lang zit je erop te teren op die naam? Volgens mij al dik 10 jaar of zo, weet ik het. En ja, dat is Jason Newsted. Ja, Die heeft toen dat side project Echo Brain gehad. ja. En die hadden een nummer, Spoonfed. En ik vond dat in eerste instantie een vet nummer. En ja, op een gegeven moment had ik zoiets toen dat idee met Tom voor dit project begon. Had ik Terug zoiets van- in 2008. Ja. Ja, had ik zoiets van, ja, Spoonfed, oké. Hou ik eens in mijn hoofd. Mapje op de Mac, spoonfed demo. Ja. Nee, maar ja, krachtig woord. Gewoon, ja, lekker. Niet te moeilijk. Nou, En, in het begin... voor mij- Spoenft. Ja, spoonfed. Ik denk, Jezus, maar dan ben je gewoon... Ja, dan dan heb je dyslexie. Ja, klopt. check je talen, jongen. Weet je wel? Ja. Als je dat niet snapt. Spoonft. Bij King ook. Jezus Christus, man. Ja, maar sommige mensen moet je dat uitleggen en dat is niet erg, Roel. Zo gebeurt dat soms. Daar ben je ook leerkracht voor, toch? Dat je dingen uitlegt aan mensen. Ja. Soms. Ja, jawel, regelmatig. Ja, dat bedoel ik. Dat is wel fijn. Ja. Nee, maar dan heb je die naam. Dan heb je dat project. Dan heb je artwork. En dan ben je compleet. Als je dan ook eens een keer die muziek hebt. En een Dat is wel grappig, want jij zegt van hoe lang ben je al broer? Maar ik had dus al heel lang een naam in mijn hoofd voor een project ook. En dat heb ik nooit kunnen inzetten. En dat is nu een nummer geworden. Bezoekers News, dat was voor mij ook heel lang een ding. Oh ja, daar moet ik iets mee. Dat is nu ook een single. Maar bezoekers is al geclaimd, toch? Bezoekers News. Want dan vind je meer op Google. Bestaat niet nog. Oké. Ik zou het vastleggen. Ja, registreren. Ja, gewoon doen. Kost maar €1 toch? Of zo, weet ik veel. Jij bent de zakenman. Ja, dat klopt. Maar ik ga het niet registreren voor je. Maar wat levert dat nou eigenlijk op, die podcasts? Nog minder dan muzikanten. Ik word niet geboekt voor €125 aan de andere kant van Nederland. Wij ook niet hoor. Nee, Niet ik meer. rij gewoon... Ik rij gewoon aan de andere kant van Nederland om 2 videoclips op te nemen en ik krijg er niks voor terug. Nou ja, eeuwige roem. Ja, soms wel. Dat is Een dan mooie weer bloem het op je graf. Zeggen ze wel eens, toch? voor. Ja, is dat zo? Nee, we hebben nooit iemand horen zeggen. Nee, je Maar bent klonk gewoon echt de wel eerste. Ja, Weet je wat ook goed klinkt? Spoonfed, vind ik. dat is mooi zo. Goeie bandnaam. Waar we het totaal niet hebben over gehad is... als we toch nog... Oh. Nou ja, dat ligt aan hoeveel kracht je daarachter zet en hoeveel je gaat zweten. Maar je live performance, de live performance van de band. Ik weet, ja, maar wil je Sex nog... on Oké, stage. Nee, maak jezelf duidelijk. nee, maar we hebben het net over de naam, die is bijzonder. Ja. Het artwork is bijzonder. Jullie doen dan net even iets anders dan de meeste bands. Hoe laat je dat terugkomen on stage? Energie. Ja, maar dat heeft iedereen.
Nee hoor, ik heb ook best regelmatig Alleen sommigen hebben heel weinig. optredens gezien. Ook mensen met heel veel energie op rare plekken heb ik wel eens gezien. Ja. Ja, precies. Nee, ik denk wel dat... ja, dat het stukje toch wel actieve show, beweging en op die manier energie uiten, dat is waarvoor we ook. contact zoeken met het publiek. Dat is iets waar wij voor hebben gekozen om dat neer te zetten. Ook omdat dat iets is wat uit ons verleden komt. Ja, dat is echt zo. Het is gewoon ten eerste heel moeilijk om het niet te doen als je het eenmaal gewend bent. Om los te gaan op het podium. Alhoewel het natuurlijk... we zijn geen metalband. En in een metalband is het toch net ietsje anders. Maar we proberen wel die energie vanuit onze metal hardcore achtergrond een beetje mee te nemen naar een rockband. En dat maken jullie anders dan? En dat maakt ons wel energiek op een bepaalde manier. Anders dan andere rockbands misschien. Omdat toch dat stukje hardcore Maar metal het is ook met een of zo. knipoog, want het is wel een act en we zetten daar niet om bij het arrogant iedere keer aan te komen, maar je moet wel, ik vind wel, als je deze muziek maakt, moet wel overtuigend, weet je wel. Je moet ze wel opvreten allemaal ook. En dat zit er wel bij mij ook altijd wel in. Maar ik maak die bands. foto's. Ja. En op die foto zie je dat dus niet terugkomen. Nee, niet actief natuurlijk. Nee. Dus voor mij voelt dat, als ik die foto's terugkijk, Ja. een regulier rockbandje dat op een podium staat. Daarom dat ik die vraag stel. Ja. Ja. Nou ja, dat kan dat jij dat dan vindt, maar jij hebt ook nog niet zo heel veel foto's van ons gemaakt. 1 keer toch? Ja, 4 heb ik er gezien. 4. Dus dat is niet zo heel veel dan. Noem je mij nou lui? Nee, ik noem niemand lui, maar ik bedoel, ik kom nog maar een paar keer en dan zul je zien dat we... Want als er iets is waar ik niet vind dat we op moeten inzetten, is het... ik vind onze performance sterk. Qua interactie en qua... Weet je, het staat er wel. En het eerste jaar is dat ook wel nog zoeken geweest, omdat we natuurlijk allemaal in deze samenstelling nieuw op dat podium staan. Voor een groot deel, laat ik maar zeggen. Ja, maar ik durf nu wel te zeggen dat het gewoon wel overtuigt, ja. Ja, oké, maar Ja. ik heb dat begin niet gezien, dus dat is een beetje het voordeel. Ik heb het meetmoment is die voorronde van Nu of Nooit geweest. Daar heb ik jullie gezien. En dan zie ik een rockband onstage staan. Ja, en dan ben je er toch de enige. Want de kritieken die wij hebben teruggekregen was dat het namelijk veel te... Hardcore metal. veel te hardcore metal was. Oh, veel te ik heb te veel dus gezien. je bent meteen gedekseld bij deze. Vandaar dat ik waarschijnlijk dat ook die link net... Snap je? Dus dat stond in dat, maakt me dus... Maar daar ben ik ook wel... Maar dat is ook weer om terug te komen van... Daar ben ik ook wel zeker genoeg van om te zeggen... Nee, dat is niet zo. Nee, maar andere bands... Ja. Maar weet je wat het is? Aan de andere kant, ik vind het ook niet erg als je die beleving hebt dat je zegt van ja, het is gewoon een rockband, weet je wel. Vind ik niet verkeerd. Nee, maar Weet eerlijk je, gezegd. alles is al een keer gedaan en het liefste wat ik gewoon wil horen is, ja, muziek is gewoon een kwestie van smaak. Maar als men zegt van ja, weet je, het staat er wel, dan vind ik het prima. Ja, nee, oké. Maar ligt eraan wat hij bedoelt. Want als hij bedoelt dat het tam is... Wat ik hier een beetje... Nee, maar je ziet het niet terug op de foto dat het anders is. Nee. Maar Je ja, ziet op de goed. foto terug dat Maar het- ik denk niet dat wij willen pretenderen om anders te zijn. Nee. Ik denk niet, dat zijn we niet echt mee bezig of zo. We zijn ook zeker niet de origineelste band, zeg maar, Nee. op het moment. Nee, maar dan moet je echt andere muziek gaan maken. Nee, ja, dat is gewoon... Dus dat is Ja. ook nee, maar dat kwam meer vanuit het feit dat je iets heel unieks doet met het logo. Oh, zo. En zo- Oh, allemaal- oké, ja, qua aankleding en qua dat, Ja. dat. Ja, nee, ja, dat is, ja. Ik denk dat dat te ver van ons, wie wij zijn, af liggen. En we zijn toch blijven op Nou ja, dat vlak dicht bij onszelf. Er hing wel een scherm achter. Ja. Er gebeurde iets met de ogen. Ja, alleen dat. Ja, Ja. ja. En dat, maar dat was Heel ook bewust. subtiel. Omdat ik vind dat wij ook vanaf dag 1 duidelijk maken... Dit is wat we doen. Dit is gewoon... Dit is wat we recht willen toe, doen. Recht toe, recht aan. Ja. What you see is what you get. Dit is ook wat je terugkrijgt van mensen. Wow, dat is echt vet. Het is niet super origineel, maar het is wel... In wat jullie doen is het gewoon vet. Er hoeft niks meer aan te gebeuren, want... Hey, weet je wel, de muziek staat eigenlijk voor zich. Dan hoef je geen toeters en bellen, weet je. Dat heb je dan niet nodig, vind ik. En terwijl ik wel iemand ben die echt een voorliefde heeft voor een hoop theater en een hoop extra's. Ja, voor mij is het een veel soberder. Ja. En wat grappig is dat wij begonnen met de band.
En daar hebben we ook over gesproken. Want je bent zoekende. Dus we hebben ook gesproken van, hoe moet dat eruit zien? Ik ging voor het eerst met een statief staan, de eerste 2 shows. Omdat ik juist ervoor koos om wat meer, weet je wel, wat minder springerig. Gewoon, de muziek doet Beetje het. Freddy, hè? Nee, maar gewoon, weet je wat, dat. En ik kreeg heel snel van die boys terug van, ja nee, gast, je moet gewoon echt, jij bent de frontman, dus pak dat moment en zet dat ding weg en doe wat je... En vanaf dat groen licht ben ik dat ook echt wel weer gaan doen. En dat past veel beter bij wat we En dan merk je ook neerzetten. aan het publiek gewoon dat het Interactie, meer energie humor terugkrijgt. vooral ook, weet je wel. Gewoon Humor jezelf sowieso, wel ja. serieus nemen, maar niet te. Gewoon ook, weet je wel, een grapje tussendoor, heel erg inspelen op wat er gebeurt. Ja goed, dat heb je al vaker gezien bij mij. Zeker. Maar ik vind het wel lekker dat dat nu ook weer kan. Ik denk sowieso dat humor best wel met onze muziek is geïntegreerd. Want alles is een beetje met een licht kwinkslag, knipoog, ja. weet je. Dus het is allemaal met een toch een beetje... Dat vind ik bijvoorbeeld Steel Panther heel gaaf, omdat dat is gewoon over de top act. Hè. Die gasten hebben zich helemaal kapot gebotoxed. Maar ook qua thema's is dat gewoon hilarisch, maar heel goed wel. Ja. Dus dat blijft ook cool om naar te kijken en luisteren dan. Kijk, wij zijn niet Willem Temptation. Ik hoef geen engel op het podium. Dat is niet wat wij doen. Lief zeg. Nee. Hoe kom je weer? Waarom zit Willem Temptation in jouw hoofd? Ja, Omdat er vandaag is aangekondigd voor een van de Waarschijnlijk waar jij omdat hoster die bent. Epica op jouw rug zag Nee, staan. want dat is geen enkele link. nou daar zouden we ook eens een podcast aan kunnen wijden, denk ik. Of er geen enkele link tussen Epica en Willem wel, Temptation helaas is. wel, maar laten we niet hebben. Nee, maar ik bedoel, want dat is vandaag aangekondigd. Willem Temptation op Pop en Top. Heb ik gezien, ja. Ja. Die moet Echt? ik dus, Op Pop en die en ga Top? ik dus aankondigen dan. Echt? Ja. Ja. Zijn die niet een beetje groot voor Pop on Nee. Top? Nee joh. Nee. Zijn die niet meer zo groot? Nee. Echt? Nee, totaal niet. Ze hebben Evanescence nodig om een zaaltje uit te verkopen. Ja, wel dat 2 is keer. waar. Wel Ja, netjes oh, trouwens. oké. Wel heel knap van ze. Ja, dat is Maar, wel een gave band, maar het is nog niet dat ik denk... Nee, het is echt gewoon... Ze hebben op Park City Live ook gestaan. Ja. En, Was wel goed hoor, en dat vond heel heel ook wel leuk. Was wel enthousiast publiek daarvoor. Ik was blij dat ik er niet bij was. Maar ja, dat publiek is dan net zo enthousiast bij Andreas als junior. Dus op zich... Ja, maar niet zo enthousiast ben ik en Simon. Dat was goed. Ja, dat was wel best wel goed hoor. Gaan we nog even het dieptepunt bereiken dat jij nog over Roxanne Hazes gaat lullen? Nee, dat kan, dat Ja, ga, oh ja, dat oh ga, ja. niet, ga ik gewoon niet redden. Nee, dat ga ik nog niet redden in deze podcast. Gewoon. Daar kunnen we beter een keer apart voor gaan zitten. Als die je is voorliefde voor Backstreet Boys? Nee, Nee, die zit aan deze kant. maar dat zijn echt heel 2 verschillende dingen. Want dat ze doen er klopt, heel ja. lacherig en flauw over. Maar Dus dan moeten we toch graag die Pinkpop podcast ik over vind dat is mijn afstaan. grootste Nederlandse idool. Wel niet? Roxanne Hazes. Oh, ik dacht dat je daar iets negatiefs over En wilde zelfs mijn zeggen. vrouw heeft het geaccepteerd ook. Ik kreeg voor kerst een kaartje. En daar stond op, speciaal voor jou, een nachtje weg. En Roxanne Ga je Hazes. Dus ik dacht, die vrouw houdt echt van mij. Die heeft mij een nachtje weg met Roxanne Hazes. Maar het was en een Roxanne Hazes concert en ook een nachtje weg. Dus ik was wel Het was echt, toch een beetje tegenvallend, bedoel je? Nee, zeker niet. Oh. Ik kon niet lekker de groepje uithangen daar, hè? Ben je in het Paradiso geweest dan? Nee, dat niet. Waar ben je maar geweest? Ja, ik Dat heb is nu alweer vergeten. Dat was Nee. zo'n ervaring. Ik ben met Roxanne Hazes al op heel veel plaatsen geweest. Maar misschien moeten we terug naar de kern. Nee, we hadden het over Pop on Top, want de kick Ik heb staat ook wel nog. nog één ding over Roxanne Hazes. Ik stuur elke week een mailtje of een appje naar de organisatie. Is ze al gebeld, jongens? Of moet ik bemiddelen of zo? Maar ja, het is tot dusver nog niet gelukt. Voorprogrammaatje. Ja, dat lijkt me fantastisch. Shit, man. Ja. Daar buiten podcast moet ik dan nog maar iets vertellen dan. Maar oké. Niks. Ja, ook voor mezelf. Nee, ik? Oh. Maar dat komt dadelijk al. Nee, laten we lekker afsluiten. Want volgens mij zijn we een beetje uitgeluld. Helemaal niet. We beginnen net. We zitten er net in. Je zei Nou, toch na dan- een uur begin je los te komen. Nou, je hebt nou mijn favoriete topic aangesneden. Dat kan ik je Nou, vertellen. oké. Dan gaan we ook. Nee. De Backstreet Boys, wat wil je Nee, zeggen? de Backstreet Boys niet. Jezus, wat een dieptepunt wordt dit dan. Ja. Als je daar niks over te vertellen hebt. Zo'n goede band. Weet je wie ik heb gehoord, wie ook wel bij elkaar komen? Siren. Nee, grapje. Ik heb wel een andere band gehoord en daar weet jij misschien meer over. Maar Wie? die hebben me gisteren gemaild, getekst. Via. Iets Roermonds kant. Wie? Bas? Nee. Oh, die hebben jou gemaild. Ja. Wie draait de Pussy? Of niet? Nee. Oh, wie dan? Nee. We komen daar buiten de uitzending wel. Waarom? uit. Dit zijn toch allemaal... Dit zijn Nee. toch... Nee, Dus ik dan weet kan niet. maar mensen één willen- link hebben, ik weet- Colossa. Nee, dat zou het zijn. Maar nee, Kom mensen, Colossa hebben, terug. mensen zijn 1,5 uur luisteren en dan kom jij met een soort van... Denk iedereen, nee, ja, nee, dan ga je nee, het Een niet doen. quiz, een quiz. Weet ik Nee. niet en hoef ik ook niet te weten of die bij elkaar terugkomen. Nee, als het zo is dan... het andere is, dat merken jullie wel of niet.
Misschien nog wel in deze podcast, maar kom wel. Hij houdt wel de spanning erin. Ja, Ja, fijn. ja, Fijn. ja, Nee, moet je volgende keer ook luisteren. Nee, vooral niet daarom proberen te gaan luisteren de volgende keer. Ik weet helemaal niet wat de volgende podcast gaat worden. Dat moet ik nog allemaal gaan verzinnen. Wij zijn wel de eerste van dit jaar, of niet? Zeker wel. Ja, Shit. Vind ik vet. dat is een lekker binnenkomen, toch? Ja, zeker. Ja, staat ook alvast op jullie cv. Of ga je hem nou pas over 4 weken uploaden en doe je eerst een keer. Eerst ook doen. Nee, er zijn echt andere podcasts die dat doen. Die echt vandaag opnemen en over een maand pas uitbrengen. Want dan past het in het schema. Nou ja. Nee, voor mij is het gewoon... je maakt die podcast en de volgende dag op zijn laatst staat hij online. En dat vind ik En eigenlijk heb wel je prima zo. bepaalde tijden of heb je gewoon random Nee. wanneer die af is? Vannacht. Vannacht. Het is nu 9:15. Ik ben om 11 uur is je thuis. Denk Maar ik. dan is er toch niemand die klaar zit of zo? Hoeft toch niet? Het is toch geen tv-programma voor je waar Ik die... heb altijd gehoord dat dat echt heel... Je moet op heel gezette momenten posten. Kijk toch? naar Enzo Knol. Ja. Ja, maar dit gaat toch niet over YouTube? Dit gaat over podcast. Ja, dat klopt. Ja. En tot er een beeld bij is waar iedereen wel of niet naar zit te kijken. En En dat is meeste echt mensen niet. meerwaarde, geloof mij. Ja, de hele tijd dat ik naar voren zit, dat die net jou kunnen zien. Ja. Of net niet, maar dat weten we niet, dat zien we dadelijk pas weer. Nou ja, maar ik bedoel, een jaar geleden had je zo kunnen gaan zitten. En dan was het nog steeds niet Dat is zichtbaar. waar. Dat is zeker Toch waar. winst. Dat is zeker waar. Dat is zeker waar. Ja, Flauwkul. laten we daar lekker bij afsluiten. Ik wens jullie... Hij is er klaar mee nu. nee, dat was ik 1,5 uur geleden al, maar Ja, dus, dit is het moment dat je... Hoe lang zijn we bezig? 1,5 uur. Wow. Ja. Ja. Zei ik toch? Ja, iedereen moet even ons opzoeken, hè? Ja, zeg, plug alles wat nog geplugd moet worden. Welke websites en welke linkjes en HTML-pagina's en Facebook, hè? Facebook. Instagram. Instagram ook. Maar dan was het Spoonfed NL. Zegt het goed? Bas weet het allemaal. Nee, dat weet ik zelfs niet. Roel. Hives.nl/spoonfatband of zo. Zullen we die ook nog in het linkje voor werken? Ja, dat je die zeker. pagina's- Gewoon hieronder Ja, in de show notes staat. www.roxanhazes.nl. Ja, precies. I love you, Rox. Ik zal die er gewoon bijzetten. Als je me daar even tekst, dan vergeet ik dat niet. Tak je haar erin. Ja, Oh, zeker ga wel. je de volgende man. podcast Gaan we met haar doen. Dat zou wel heel tof zijn. Ik heb En dan haar... mag Roel assisteren met de mic neerzetten. Boy, ik assisteer met alles dan. Dat snap ik. Ik breng je er wel... Nee, ik breng je er niet naartoe. Je haalt me wel op. Ja, wij brengen er wel naartoe. Maar je regelt zelf vervoer terug, bedoel je? Ik hoef niet terug. Nee. Nou ja, mocht wat. Ja, misschien toch nog wel een uitzending gaan maken op Eurosonic, maar dat weet ik nog niet. Daar ben ik nog over aan het twijfelen. Ja. En waar twijfel je dan over? Als ik mensen ga vinden die in die podcast te horen willen zijn. Vorige keer hebben we, dat is dus een jaar geleden, met Browsing Collection daar een podcast opgenomen. En 4 afleveringen gemaakt. Heb ik gezien, ja. Met scholieren van PXL, Mhm. was medestudent. En nog een podcast opgenomen met Town of Saints. En allemaal in een redelijk korte tijd. Dus het waren 6 podcasts in En op Bas ook 5 nog dagen wat tijd. Hey, dat is wel een goede link toch naar Eurosonic. Ja. Kunnen mensen deze week stemmen op ons. Ja, is dat zo? Ja. Boah, goed hè, dat je toch nog wat plukt op het laatste moment. Hey, Oh, hè? mon Dieu. Wat moet ik nu weer leken? Penguin Radio. Wij doen Bij mee- Bas? Ja, in ieder geval Penguin... Nee, Ja. bij, Ja, bij dat is Bas. Zeker en, zo. wij doen dus mee in de 2-minute show. En dan kun je dus een plek op de Eurosonic Noorderslag op de showcase van Penguin Radio winnen. Als je uiteindelijk in de eerste 3, de top 3 of zo, Ja. Wacht even. Daar spelen of... om daar te spelen, zeg maar. Je nummer wordt gedraaid en aan de hand daarvan kunnen mensen een week lang stemmen. Op Nou, is de, de op tweede- de, deze week is de tweede ronde. Dus mensen kunnen deze week nog op ons stemmen. En dan, op ons nummer. We stonden er goed voor trouwens, want we hadden heel veel stemmen gehad. Ja. We zaten bij vorige week zaten we bij de we hoogste, tweede geworden. de hoogste Tweede 3, geworden. bij de tweede waren. Een top, Dus op zich, weet je wel, als het dat deze week ook nog gewoon aantrekt, dan is dat wel goed nieuws. Dus dan kunnen de mensen naar Zo moeten jullie Penguin volgende week Radio vrij nemen. Ja, Stef ook, denk ik. Ja. Ja. Maar ja, het zou wel fijn zijn. Nou, dan zetten we dat ook nog in de show notes erbij, toch? En misschien als je mijn tekst en ik daardoor niet vergeet, nog even een tekst erbij. Gaan we regelen. Linkje erbij, klaar. Komt goed. Ja? Ja man, Sluit hem daarbij af. Dankjewel voor jullie tijd. dankjewel voor jouw tijd, Sharik Derksen. Ja, dankjewel. Ja, moest het echt volledig voor- en achternaam. Ja. Yes, man. Thanks. Moet je adres ook nog? Dat kan. Heb je die nog? Weet je die nog? Nee, Ergens op een reuver. Ja, dat ben ik. Op een reuver. Nee, dat staat ook Represent. gewoon lekker op Facebook. Allemaal publiek. Sluieren. Nee, Is hij gewoon een andere band aan het promoten? Hoe stom is hij nee, dan? dat bestaat er niet meer. Maar niet Of uit. is dat die band waar je het over had die weer bij elkaar is? Nee. Oké, nou, laten we maar afronden. Tot de volgende Shark Talk. Doei. Doei. Later. Hey. Nou, dan wil ik wel weten wat je allemaal wilde bewaren voor na de uitzending. Doei.